Jongen, wat een rit. 50-23, dat is voor jou tellen rapper als Anouk van der Weijden. Die staan op de tweede plak. Maar wat luidt ze de Lotte heeg? Want nou in de rit 4 met Claudia Pechstein rieden. Nou, dat is een veterane die natuurlijk al 3 keer goud won had op die 5 kilometer. En in de laatste rit Sablikova. Maar die 50-23, een geweldig PR van Esmee Visser. Jongen, wat is dit mooi. Dit is een nieuwe Sablikova. En ik denk dat het voor Nederland weer een hele mooie dag wordt in gang op het Olympische ijs. Want ja, nu staan we 1 en 2. Esmee Visser dus. En Anouk van der Weijden. Maar die 50-23, daar maar die oren had maar op stikken bieden. Zij is het maar krek. We bleven het volgje met Koos Wieding en zien moet ze op. Maar wij ik Noorderwien live. Willem de Vries. Ja, jij zit al een beetje. Hè? Ja, ik heb... Ping, ping, ping. Maak een beetje lawaai. Een beetje ja. Ah. Oh, lekker! Is het lekker of ja, heerlijk! Het is Gitaar van de Huxens en die zullen straks optreden. Die gaan een nieuwe EP uit. Het is een liedje met jouw noemers en dat is een live doen. We hebben gast uit Ierland, we hebben gast uit Italië, uit België. En Vanelli. En dat is een band die al heel lang populair is in Friesland. En zij zullen optreden in het kader van een festival dat morgen in Skaven is. Maar dat soort bands. Dus ja, het wordt gezellig. Het wordt lekker rauw. Even. Ja, Ragge! Yeah! Karel Post en ik bij Skekely aan Stikhoorn naar de studio. We rennen erin en we gaan swingen. Een hele mooie middag. Marit Leenstra, Sven Kramer, Antoinette de Jong, Jorrit Bergsma en Irene Wust. Hoe presteren de Frieske reetrieders in Pyeongchang? En hoe gaat het met je shorttrekkers? Suzanne Schulting, Shinky Knecht, Rianne de Vries en Daan Breusma. Volg je de wedstrijden live bij Omroep Friesland op de radio. En Jer, Les en Sjoch de reacties en analyses op Omroep Friesland Televisie. Op omroepfriesland.nl en de Omroep-app. 2 weken lang de Olympische Winterspelen bij Omroep Friesland. Op radio, televisie en internet. Er komt ze aanboorden. Ja, we gaan live. Go. De winterspelen in Pyeongchang. Met Teuntje Schuit, onze snowboardkampioen. Hey, hoeven met het statief. Sorry. Dit is indoor skiën, ja? Geen Hollywood. Stelletje. Met Minis van Mars pakt ieder avontuur groots uit. Maak nu kans op een van de 250 indoor ski-uitjes of 1 grootste skitrip naar de Alpen bij een zak Minis van Mars. Koop de actieverpakking en ga naar grootseavonturen.nl. Specsavers Hoormiete 4. Bij Specsavers krijg je toch oude modellen? Of slechte kwaliteit hoortoestellen? Nou, door samen te werken met marktleiders in hoortechnologie hebben wij altijd de laatste modellen die voldoen aan de strenge eisen van zorgverzekeraars. Er zijn veel mythes over onze hoorzorg. Het echte verhaal vindt u op specsavers.nl/mythes. Lagere hypotheekrente? Dat kan. Maak een afspraak voor een oriënterend gesprek bij uw Van Brugge adviesgroepadviseur in de buurt. vanbrugge.nl/afspraak of bel 0800 1800. Er zijn veel mythes over onze hoorzorg. Het echte verhaal vindt u op specsavers.nl/mythes. Tot en met 17 februari zijn het de Renault Bedrijfswagendagen. De vakman profiteert van extra veel voordeel, oplopend tot wel €5.000 op de Renault Kangoo, Trafiek of Master. Daarnaast ontvangen snelle beslissers tot €750 aan accessoires cadeau. Leasen kan al vanaf €97 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Weekacties bij Aldi. Bijvoorbeeld 4 verse haringen met MSC-keurmerk voor €2,49. Wie wil dat nou niet? Nou, dat is geen geld. Altijd voordeel voor iedereen. Weekacties bij Aldi. Tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. De zakelijke deals van T-Mobile mag je niet missen. Unlimited zaken doen op het snelste mobiele netwerk van Nederland. Kijk voor alle deals op t-mobile.nl/zakelijke deal. Vanaf nu een mix van pure, witte en melkchocolade-eitjes 1 kilo van €4,99 voor €3,99. Natuurlijk, Aldi. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. Sophie Verhoeven met het NOS-journaal. In Turkije komt de Duitse journalist Deniz Yücel vrij. Yücel is correspondent in Turkije voor de Duitse krant Die Welt. Yücel werd vorig jaar februari gearresteerd nadat hij had gepubliceerd over gelekte e-mails van de Turkse minister van Energie. Volgens Turkije verspreidde hij daarmee terroristische propaganda.
De minister van Energie is een schoonzoon van Erdogan. Waarom Yücel nu wordt vrijgelaten is niet duidelijk. Waarnemend minister Kaag van Buitenlandse Zaken wil nog niet vooruitlopen op het Kamerdebat over de erkenning van de Armeense genocide. De Tweede Kamer wil onder leiding van ChristenUnie-woordvoerder Voor de Wind de massamoord in 1915 door Turken op Armeniërs officieel gaan erkennen als genocide. De Kamer wil ook dat een delegatie van het kabinet in april naar de herdenking in Armenië gaat. Kaag waardeert de bevlogenheid van de Kamerleden, maar wil er verder nog niks over zeggen. De naturalisatieceremonies in Den Haag blijven gewoon op vrijdagmiddag tussen 12 en 3. De Haagse wethouder Baldu Singh is niet van plan ze te verplaatsen. De islamdemocraten hadden om een andere tijd gevraagd, zodat moslims die Nederlander worden het vrijdagmiddaggebed niet hoeven te missen. Aanleiding was een incident bij zo'n bijeenkomst in het stadhuis. Daarbij wilde een genaturaliseerde man voortijdig weg om naar de moskee te gaan. Dat mocht niet van wethouder Baldu Singh, omdat het volkslied nog moest worden gezongen. Minister Bruins van Sport wil opheldering van sportkoepel NOC-NSF over matchfixing. Gisteren bleek dat schaatscoach Anema op de Spelen in 2014 afspraken wilde maken over een ploegenachtervolging. Het Nederlands Olympisch Comité deed de zaak intern af met een berisping. Bruins had graag eerder van de zaak geweten, zo zei hij vlak voor de ministerraad. Een oordeel heeft hij nog niet, maar hij zei matchfixing hoort niet thuis in de sport. Het weer, het is droog en vrij zonnig, het is zo'n 7 graden. Ook morgen droog en geregeld zon. Zondag wat meer bewolking en kans op een bui. Dit was het NOS Journaal. Ik word alles dubbel. En het is vrijdagmiddag en dat begint meestal chaotisch, maar dat leidt hem aan Noorderwind Live. En onder getekende, die straks 3 uur lang bij ons is, mij een heel soort verskatonartiesten. Ze komen uit Italië, België, jawel, uit Ierland, maar ook uit Friesland Live. Vanelli, Huxens en nog volle meer. Straks 3 uur lang in Noorderwind Live. 50+ voordeel bij Specsavers. Bent u 50 jaar of ouder? Dan krijgt u bij Specsavers tijdelijk 40% korting op elke complete bril. Dus ook op onze nieuwe collectie. Kom nu naar Specsavers. Een pindakaasfondue-restaurant openen? Of een eigen cryptomunt op de markt brengen? Over sommige dromen moet je iets langer nadenken. Maar niet over de Seat Ibiza. Want met Seat Private Lease rij je al vanaf €249 per maand in de beste Seat Ibiza ooit. Zonder gedoe, zonder verrassingen. Ontdek hem nu op seat.nl. Scherp prijsje hoor! Nieuw bij Kruidvat het Wilkinson Hydro 5 Sense scheerapparaat met schokabsorberende technologie voor minder irritatie. Nu alle Wilkinson scheerapparaten voor maar €5 per stuk. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Maak nu je droom waar, want de Seat Ibiza wint test na test. En je rijdt hem al vanaf €249 per maand op basis van 48 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Lekker nieuws! De Hollandse erwtensoep van Aldi is door de Consumentenbond uitgeroepen tot beste uit de test en beste koop. Volgens het Consumentenpanel en de experts de beste qua kleur, vulling en smaak. Aldi Hollandse erwtensoep met 1 ster beter leven, 800 milliliter voor maar €1,19. Dat wil toch iedereen? Altijd voordeel voor iedereen. Natuurlijk, Aldi. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend van het noord. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind Live, Noorderwind Live, Noorderwind Live, bij Willem de Vries. En welkom bij Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Leuk dat je erbij bent. 3 uur lang via de radio, televisie of internet op alle mogelijke manieren binnen wel te vinden. En je wordt gasten, ik had je het al even aankondigen, uit alle windstreken van Europa in ieder geval. Italië, België, Ierland, Grace, Drenthe. En dan komen we weer bij de Vries nu. En Joet, mijn meneer Verste, vlogster. Regina, hoe is het? Hartstikke goed. Je is nog met de camera in de hand? Ja, ik ben gewoon nou aan het filmen. Best wel aan het filmen? Het is creatief filmen. Het is creatief filmen. Ik had er zin in. Die eerste band, Na Leenij.
Je dat nog een keer voor, hoor? Nalenai? Ja, oké. Ja, dat is een tongbreker. Maar het is al je familie, hè? Ik ben van de Sands. Ja. Ik hou zo van Ierland. Ik hou van Ierland. Ik ben er nog nooit geweest, maar wie Mike mij in de koffer? Dat zou wel mooi wezen. Ik ken die horen hier Wales, Ierland en Schotland. Fantastische land. Dus, ja, beste West, hè, mij die buske. Ja, van alles wordt. Ach ja, dan kijk je nog wel eens van alles hoe vertellen. Straks dus live in de uitsturing. Ja, te gekke bands hier. Huxens onder oren. En dat gaat lekker rocken straks. In ieder geval met hun nieuwe EP. Dit alles en nog volle meer. In ieder geval in de komende 3 uren bij de vlog die we oren per dagen weer publiceren zullen. En Alessia Cara. She just wants to be beautiful. She goes unnoticed. She knows no limits. She craves attention. She praises an image she prays to be sculpted by the sculptor. Oh, she don't see the light that's shining deeper than the eyes can find it. Maybe we're made of blind, so she tries to cover up her pain and cut her woes away. 'Cause cover girls don't cry after the face is made. But there's a hope that's waiting for you in the dark. You should know you're beautiful just the way you are. And you don't have to change a thing, the world could change its heart. No scars, see you're beautiful. With stars and we're beautiful. And you don't have to change a thing, the world could change its heart. No scars, see you're beautiful. With stars and we're beautiful. She has dreams to be an envy, so she's starving. You know, cover girls eat nothing. She says beauty is pain and there's beauty in everything. What's a little bit of hunger? I can go a little while longer. She fades away. She don't see her perfect. She don't understand she's worth it. All that beauty goes deeper than the surface. Oh, oh. So to all the girls that's hurting, let me be your mirror. Help you see a little bit clearer. The light that shines within. There's a hope that's waiting for you in the dark. You should know you're beautiful just the way you are. And you don't have to change a thing, the world could change its heart. No scars, see you're beautiful. With stars and we're beautiful. And you don't have to change a thing, the world could change its heart. No scars, see you're beautiful. With stars and we're beautiful. No better you than the you that you are. No better life than the life we're living. No better time for you shine, you're a star. Oh, you're beautiful. Oh, you're beautiful. There's a hope that's waiting for you in the dark. You should know you're beautiful just the way you are. And you don't have to change a thing, the world could change its heart. No scars, see you're beautiful. With stars and we're beautiful. And you don't have to change a thing, the world could change its heart. No scars, see you're beautiful. With stars and we're beautiful. En dat weer er al. Ja, sorry jongens. Ik moest er even de eerkens in doen in ieder geval. Mijn vrouw Cara. We beginnen de eerste band. De live band op deze vredemiddag in Noorderwien Live. Ik ben blij dat ze er binnen. Ze hebben zuiver correct. Maar ik zal even jaren hoe let precies hun nieuwe EP released. Hoe zit het jongens? Hij wordt vandaag gereleased. Hij staat al online. Zeg maar. Hij staat al op YouTube, overal op. Was er een officiële tijd voor? Of? Nee, ja, ik denk ergens 7 uur vanmorgen al. Ja. Je kon je niet inhouden. Voor de vroege vogels, hè? De duivel. Ja. Bliksempiepen. Ja, mooi hè? Ja, zeker. Welk verhaal over de duivel, waar gaat het over?
Het gaat eigenlijk over een narcistische kapitalist die denkt dat alles maar te koop is. Ja, alles. Alles. Ja. Maar dat is niet zo. En dat is nog steeds niet zo gelukkig, hè? Nee, moet er ook niet aan denken. Nee, dat is niks. Hè? Leuke clip, jongens. Die staat ook al even online. Ja, dankjewel. Ja. Die heb je zelf helemaal gemaakt, of niet? Ja, met z'n allen hebben we gemaakt. En vooral Dirk en Jochem, die hebben hem gemonteerd. En dit was het eindresultaat. Dus zeer te spreken. Ja, mooi. Nou, we gaan er straks uitgebreid over praten. Eerst maar even een live nummer voor jullie. Welke gaan jullie mee beginnen? Ik denk de Duvel. Ja, oké. Wat zeg je? Ik weet het wel zeker. Ja. Huxens, live in Orde. Je sentence uit, dan komt u bij u zitten, het ligt dan nog heel wat. Die wil je een vriendje wezen, die koopt je straks nog om. Laat dat niet gebeuren, wees toch niet zo dom. Die maar uit, hij pakt je bij de kop. Met slinkse streken, knupt hij je de stroom. Zie mooie praatjes. Het is de duivel! De duivel die die riet een dikke auto, een Mercedes-Benz. Die riet je kast voorbij, met zijn dikke pens. Die giet je bij de straten, dan worden helemaal gek. Streken, knupt hij in de stroom. Zien mooie praatjes, past er nou weer op. Het is de duivel, de duivel die de sleutel van de poort van de hel. Maar hij durft niet naar binnen, het vuur brandt hem te fel. Geld, dat is zijn kameraad, geld dat mikken groot. Zonder geld in de buurtse is hij bijna dood. Die maar uit, hij pakt je bij de kop. Met slinkse strepen knupt hij je de stroom. Zie mooie praatjes, pas er nou weer op. Het is de duivel, de duivel die de duivel die de duivel.
weer. Leuk. Wat een begin van deze All van Noorderwind Live met de Huxons. De duvel is uit dus. In ieder geval vanaf van de morgen zit hij al online. Leuke clip. Hij ze helemaal zelf maken. Maar niet onverdienstelijk. Ja, kijk erbij, Cesar. Gert Wils, Dirk de Jong, Frank Nieland en Jochem Scholten. Straks meer van de Huxons hier in Noorderwind Live. Jongens, ik hoor je later. Yay! En we draaien Jan Smets. Luister naar de wind, waarin ik rust en vrede vind. Luisterend naar jou, naar wat je mij nog vragen wou. Kom maar, ik laat je horen wat stilte is. Ga maar, en wees bereid voor de stilte in de storm. Vanavond ben ik bij jou. Je kust me en ik kus jou. Laten we maar zwijgen over wat er komen gaat. Niemand hoeft te weten hoe het met de liefde staat. Kijk eens naar de zon, waarmee de dag opnieuw begon. Kijkend weer naar jou, naar wat je mij nog vragen zou. Kom maar, ik laat je voelen wat stilte is. Ga maar, en wees bevrijd naar de stilte in de storm. Vanavond ben ik bij jou. Je kust me en ik kus jou. Laten we maar zwijgen over wat er komen gaat. Niemand hoeft te weten hoe het met de liefde staat. Vanavond ben ik bij jou. Je kust me en ik kus jou. Laten we maar zwijgen over wat er komen gaat. Niemand hoeft te weten hoe het met de liefde staat. Vanavond ben ik bij jou. Je kust me en ik kus jou. Jan Smits. We draaien het in deze aflevering van Noorderwind Live. Leuk dat je erbij bent. Leuk dat ik op dit tijd fjouwer Ieren al kleert steenhaft draaien, dames en heren. Maar dan kom ik toch eerst even te spreken met Dave Tierney. Want bist een beetje tourmanager, Dave? Hoe maakt dat zien? Ja, ik functioneer als tourmanager van de week. Ja. Vind ik wel leuk voor een keer. Ja. Waar komen deze wij? Uit Noord-Ierland, Down. Ja. En kun je me één keer vast zeggen hoe de naam uitspreken moet? Nelani. Nelani? Ja. Oh, dat is te dwang. Ja, makkelijk. Ik ga ze alleen spelen gehad bij de Soundcheck. Wat een ongelooflijk goede muzikanten. Maar een bijzonder verhaal, hè? Heel bijzonder. Het zijn allemaal kinderen van een bekende familie, de Sands family uit Noord-Ierland. Ja. En de familie zingt allemaal. En ze schrijven allemaal prachtig mooie nummers. Ja. Want die familie zelf, is die nog actief? Tenminste de ouders of niet? Ja. Ik heb ze voor het eerst gezien in Denemarken. Ik ging voor de familie. Ja. En toen waren de kinderen uitgenodigd op het podium. Ja. Nou, en er waren misschien 2000 mensen in de zaal. En ze vonden het fantastisch. Daarna kwam de familie niet, maar de kinderen wel. Ja. Maar dit jaar hebben ze weer geboekt. De kinderen met de familie bij elkaar. Wat een verhaal. En ik wou ze zeker hebben in Nederland en Friesland.
Ja. Om daar even over te spreken. Ze staan jong in Friesland? In Friesland en Gislem. Ja, Gislem, hè? Ja, Gislem. Ja, Gislem, ja. In een prachtig muziekcafé? Ja, prachtig muziekcafé, ja. En ik weet die adres niet. Die komt aan. Tempelreed 14 is het. Het is heel moeilijk te vinden, maar je moet gewoon door Gislem en doorgaan. En in the middle of nowhere, dan zit je wel goed. Muziekcafé De Veel. Kom jongen, ik praat straks nog even met die terug. Ik ga eerst naar de family. Welcome to the show. All family. All family. What a story. Yes. Yeah. And your parents, they are now in Ireland, or are they on tour in another country? At the moment, they're all at home. Yeah. And you're going to meet up later? Yes. But you're only doing Holland now? Yes, we're only doing Holland. This is our first time in Holland. Tonight in Gislem. That's correct. Yeah, all right. Looking forward to it. What kind of... Yeah, you play folk music, of course, but are there own songs or traditionals, or is it a mix? We have a mix. Some of the songs we write ourselves, and some songs we've learnt from other artists and musicians along the way. And of course, we play a few of our parents' songs also. Okay. Yeah. Always on tour with the four? Yes, always on tour with four. Sometimes with five. Sometimes our cousin Moya joins us. But at the moment, yes, it's just the four of us. It's so nice to have you on the show. What's going to be the first song? The first song is going to be a song that we're going to sing in Gaelic, and it's called Dulaman. Okay. Live in Noordewien. Sorcha, Rihanna, Amar, and Fra. Am I pronouncing you well? Do you have another song for us? Yeah? Well, play live. You know what I mean? Yeah. Yeah, go ready. And they pull your paintings down. They wouldn't read your writings and they banned you from the town. But they couldn't stop you dreaming and a victory you've won. For you sowed the seeds of freedom in your daughters and your son. In your daughters and your sons. In your daughters and your sons. You sow the seeds of freedom in your daughters and in your sons.
smile, the frowning eyes, the chain marks on your hands, as you bravely strive to realize the rights of everyone. And though your body's bent and low, a victory you've won. For you sowed the seeds of justice in your daughters and your sons, in your daughters and your sons, in your daughters and your sons. You sowed the seeds of justice in your daughters and your sons. I don't know your religion, but one day I heard you pray for a world where everyone can work and children, they can play. And though you never got your share of the victory you've won, you sowed the seeds of equality in your daughters and your sons, in your daughters and your sons, in your daughters and your sons. You sowed the seeds of equality in your daughters and your sons. They tortured you in Belfast and they tortured you in Spain, and in that Warsaw ghetto where they tied you up in chains, in Vietnam, in Chile where they came with tanks and guns. You say you sowed the seeds of peace in your daughters and your sons, in your daughters and your sons, in your daughters and your sons. Say you sowed the seeds of peace in your daughters and your sons. Now your music's playing and the writing's on the wall, and all the dreams you've painted can be seen by one and all. And now you've got them thinking, and the future's just begun. For you sowed the seeds of freedom in your daughters and your sons, In your daughters and your sons, in your daughters and your sons. Sow the seeds of freedom in your daughters and your sons, in your daughters and your sons, in your daughters and your sons. Sow the seeds of freedom in your daughters and your sons, and you sow the seeds of music in your daughters and your sons. Wauw. Thank you. See you later in de show. Prachtige gast nu hier met dat bijzondere verhaal. Want de Sands Family vroot verneemt dus. En dit binnen de banden van On Tour Jong in Jeslem. Dave, hebben we heel snel. Dus nog meer Friese optredens? Nee. Dus de enige, jong? Dat is de enigste. Ze zijn klaar. Ze waren gisteravond in Emmeloord, op band waren ze. Ja. En woensdag waren ze in Staniestad. Echt een groot succes. Ja. En morgenavond zijn ze in Zevenaar en dan gaan ze weer naar huis. Ja, precies. En ze komen waarom, had ik het idee? Terug naar ze komen wel terug, dat is 100% zeker. Ja. Nou, dan brengt ze Erik maar. Komt helemaal goed. Straks meer van deze groep in Noorderwind Live. Als er nog meer, onder ik nog Huxens. Maar eerst als het natuurlijk het laatste reis. 50+ voordeel bij Specsavers. Bent u 50 jaar of ouder? Dan krijgt u bij Specsavers tijdelijk... Hi, ik ben Bart. Als TN'er, typische Nederlander, ben ik dol op extra's. Extra's die je echt wat opleveren. Inderdaad, stem van SNS. Zoals die rente op je betaalrekening tot €5.000. Ja, en we hebben tijdelijk nog een extra. Meen je niet? Als je nu overstapt naar SNS betalen, krijg je €50 cadeau. Dus heel veel extra's en een extra. Ja. Nou, dat is een bank die het snapt. Bekijk de actie op snsbank.nl. Heel normaal, SNS. Kies voor een heerlijk verwenmoment voor jezelf. Nu bij Kruidvat 1
plus 1 gratis op alles van Knijp. Ga snel naar de winkel of weet je wat ook kan? Bestel online. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. De Renault Talisman. Opvallend dankzij het elegante design en zijn rijke uitrusting. 4Control Vierwielbesturing en Multisense zorgen voor een unieke rijbeleving. Bovendien krijg je nu een upgrade naar automaat cadeau. De Talisman is tijdelijk direct uit voorraad leverbaar. En leasen kan al vanaf €649 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Ze zeggen, je bent zo oud als je je voelt. Dat geldt ook voor je gehoor. Dankzij Beter Horen is mijn hoorfitheid er behoorlijk op vooruit gegaan. Ontdek hoe fit jouw gehoor is tijdens de Hoorfitheid Weken. Doe nu de check op beterhoren.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. As is de trog met Noorderwind Live, met Ierse, maar ook met veenkoloniale rockmuziek. Maar eerst het nice, met Simone Scheffer. Goedemiddag. En alweer goud met een Fries kroontje op de Olympische Spelen in Zuid-Korea. Esmee Visser woonde 5000 meter in Gangneung, Koos Wieling. Ja, wat is nou precies die Frieske link? Die Frieske link is de trainer uit Maat Burgenwaai, Remmelt Eldering. Hij is trainer van het RTC Noord, het regionaal trainingscentrum. Die oefenen in protten op Kardingen, in Grijns, maar ik wel op het Jervingen. En Remmelt Eldering die wist wel dat het Esmee Visser heel goed ziet. Maar dat het zo goed zit is zo, jongen, wat riet dit famke van 22 jaar uit Bijnsdorp. Dat laat in de Haarlemmermeer. Wat riet die een fantastische 5 kilometer. 56-23. Ja, en dan weet je, in de laatste rit komt die tweevoudige Olympische kampioen Martina Sablikova. Nou, die kwam er wel dichtbij, maar net dicht genoeg. Die pakt het zilver mooi. 56-84. En op het derde plakje Natalia Voronina, de Russische. Die onder die neutrale vlaggen mooi doet. 53-98. Heel sneu is het dan voor de vrouw die in rit 1 al los moest. Anouk van der Weijden, 54 Santjen. Die wordt dus vierde op 900ste van het brons. Maar de grote kampioen, dat is vanzelf Esmee Visser. 56-23. Het 6e goud van Nederland is binnen. Koos, ik zag de kop al in de kranten. Gouden plan Remmelt slaggen. Ja, zo samen kennen. Dank u wel, Koos Wieling. En dan geven we oer naar de affaire in Zuid-Korea. Oud-reetrietcoach en chef de mission Henk Gemser is net te spreken hoe de zaak rondom Jillert Anema. Fjouwer Jelien op de Olympische Spelen in Sochi had Anema als bondscoach van de Franse achtervolgingsploeg onbeen de Nederlanders winnen te litten. Nevens Gemser is het net vreemd dat het Anema komt, omdat er altijd on het provoceren is en vaak ik de confrontatie ziek het. Schandalig, nevens Gemser. Het is een ordinaire toestand. Ik vind het zo zuterig. En als je dus dan het verhaal juist in de Volkskrant lezen. En dan staat in dit en dan oorzaak dat, maar de kern wordt net ontkend. En dat is dat Anema op een gegeven moment bezocht heeft om toch inderdaad de wedstrijd te manipuleren. En dat is voorbij alles wat acceptabel is. Mensen op Skimuseum hoe haar nevens minister Wiebes van Economische Zaken geen zwargen te maken hoe de proefboring naar Gosbob het eiland. Activisten van Greenpeace hebben het platform bezet om de proefboring in te houden. Het platform leidt 20 kilometer uit de kust. De minister zei dat het kwalijk te zien is. En nevens hem verwacht het net in dat er bewegingen op het eiland ontstaan zullen als er worden wordt. Zwargen ben net nedig, zei Wiebes. Maar daar denkt de burgemeester Ineke van Gent van de gemeente Skimuseum oer. Wij zijn wel ongerust over bodemdaling en wat dat gaat betekenen als er straks echt, mocht er straks echt tot gaswinning worden overgegaan. En die zorgen die wil ik wel graag ook overbrengen. Onder Wielens ben de campagneleider, een passenwoordvierder en een bootjebestuurder van Greenpeace oppakt door de politie in de haven van Lauwerzeeg. Meike Rijksen van Greenpeace, hoe wat dat budget? Dat heeft geen invloed op de actie die we momenteel voeren. Want onze 4 actievoerders die zich aan het boorplatform hebben vastgemaakt, die zitten nog steeds op hun plek. Ja. En die hebben ook de intentie om daar te blijven totdat het bedrijf toezegt daar niet te gaan boren. Een 36-jarige man uit Dokkum is vannacht verwonden rekken bij een stekpartij onder de Iep in Burgum. De vertochten, een 36-jarige vrouw van Burgum en een 28-jarige man uit Koortse Tille, binnen oorhouden. De politie is dwaande met onderzoek en ziek het tjoegen.
Er is het flink wat zinnen bij een krachtige zuidwestenwind. De temperatuur leidt om de 1 graden hinnen. Joen en vannacht binnen opklarings. De temperatuur leidt dan krekt onder 0. Morgen is het 6 graden, dan is het Sintje erbij. De kuiers komen maar onderzoek, zei ze. Maar nou eerst een noordenwind naar de reclame. Kijk, met Bolderman. 8-daagse geheel verzorgde vliegbusreizen naar Spanje en Portugal vanaf €569. Bolderman voor vliegbusreizen en alle andere fantastische reizen. Aanbetaling niet verplicht. Kijk op bolderman.nl. Als je zonder werk zit of dreigt te zitten, kan de FNV je ondersteunen. Of je nu lid bent of niet. Met goede persoonlijke begeleiding en de juiste trainingen kun je hopelijk snel weer aan de slag. Ga naar het FNV Vakbondshuis bij jou in Leeuwarden. Of kijk op fnv.nl/werken aan werk. FNV. Zo werkt Nederland. Besparen op uw maatlasten? Maak een afspraak voor het Zit ik nog goed gesprek bij Van Bruggen Adviesgroep. Via vanbruggen.nl/radio of bel 0800 1800. Tot en met 17 februari zijn het de Renault Bedrijfswagendagen. De vakman profiteert van extra veel voordeel, oplopend tot wel €5.000 op de Renault Kangoo, Trafiek of Master. Daarnaast ontvangen snelle beslissers tot €750 aan accessoires cadeau. Leasen kan al vanaf €97 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Nieuw bij Trekpleister, Trickle Moon. Scrub, douchegels en nog veel meer met vrolijke flessen, bijzondere kleuren en heerlijke geuren. Nu alles van Trickle Moon, 1 + 1 gratis. Trekpleister, altijd meer drogist voor jou, ook online. Printen vanaf smartphone of tablet. In kleur of zwart-wit. Direct scannen naar de cloud of e-mail. Dat is toch alleen iets voor grote bedrijven? Bij ons niet. Brother biedt voordelige oplossingen speciaal voor het MKB. Nu tijdelijk tot €250 cashback op diverse professionele printers. Ga naar brother.nl/cashback of naar coolblue.nl. Brother, at your side. Ze zeggen, je bent zo oud als je je voelt. Dat geldt ook voor je gehoor. Dankzij Beter Horen is mijn hoorfitheid er behoorlijk op vooruit gegaan. Ontdek hoe fit jouw gehoor is tijdens de Hoorfitheid Weken. Doe nu de check op beterhoren.nl. Nu bij Aldi, Weekend Highlights. Bijvoorbeeld sappige beenham met 1 ster Beter Leven, circa 500 gram voor €3,49. Wie wil dat nou niet? Lekker! En Ariel vloeibaar wasmiddel, wit of kleur 3,25 liter voor maar €7,99. Dat wil toch iedereen? Check! Altijd voordeel voor iedereen. Aldi Weekend Highlights van vrijdag tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. Rob Friesland. En we gaan lekker terug met het muzikale feestje te vieren hier op deze vrede Mickey May. Wolf en Mind Made Up. Oh Lord, hear me turn these words into a song for them to sing along to when I'm gone, for them to sing along to when I'm gone. Oh Lord, let me be the one to set him free. I will give him every part of me, put my heart where everyone can see. They can call me whatever they want, call me crazy. You can call me whatever you want, but that won't change me. I just don't care what the world says, I'm gonna make it. They can call me whatever they want, so what if I am crazy, crazy? Crazy, crazy, oh Lord, this is so much harder than I thought, but I will give him everything I've got. One day I am gonna prove them wrong. Oh Lord, let me be the one to set them free. I will give them every part of me, put my heart where everyone can see. They can call me whatever they want,
want, call me crazy. You can call me whatever you want, but that won't change me. I just don't care what the world says, I'm gonna make it. They can call me whatever they want, so what if I am crazy? Crazy and the Lost Frequencies. Er wordt hier intussen al aardig herrie maken. Is hij gestemd of niet? Ja. Jongens, De Duvel, de plaat van Huxens. Joert officieel released. Jouw noemers die erop. Wat is het verhaal van de EP? Lang mee bezig geweest of juist niet? Of heel spontaan of niet juist spontaan? Nou ja, de meeste nummers gaan spontaan. En de ene nummer dat is 3-4 keer en dan is het ook af. Zeg maar, dat verandert een paar keer. Maar eigenlijk, meestal spontaan zijn die nummers zo klaar. Ja. Clip zelf gemaakt, maar hoe doen jullie dat met plaatopnames? Doe je heel veel zelf ook in de studio of laat je dat doen door een producer? Nou, we zitten gewoon met een producer in de studio. En samen doen we ook samen met de producer, maken we de nummers klaar. Ja. Dat gewoon ons eigen idee, zeg maar. En samen denk je gewoon maak je er met moois van. Ja. En wat was het idee? Lekker gewoon pittig op? Lekker pittig erop. Eigen stijl, eigen genre, eigen kleur. Hè? Ja. Het is niet te veel koffen, zeg maar. Nee. Ik moet zeggen, hij ziet er ook fantastisch uit. Ik heb hem even in de hoorn hier. De EP van De Duvel, Huxens. Het is bijna een soort heavy metal voorkant. Ja, vind je? Ja, daar hou ik wel van. Ja, nee, ik vind het mooi. Ja, ik vind het wel leuk. Ja, maar dat geeft ook een beetje aan, stevige muziek, we rammen echt even... Ja, maar mede dankzij Dirk is een groot applaus voor Dirk. Die maakt echt die fantastische plaatjes. Zeg maar. Je hebt de hele vormgeving gedaan. Ja, wij doen echt alles zelf. Ja, nee, gaaf man. Ja. En dat in de veenkoloniën. Ja, daar kunnen ze dat ook hoor. Daar kunnen ze dat ook. Ja. Wat waren... ook internet sinds kort, dus... Dat meen je niet? Ja. Nee jongens. Glasvezel. Wat moet je raden? Ja. EP vandaag uit. Doe je nog iets van een promotour of dat soort dingen? Of, ja, we doen zoveel mogelijk promotie natuurlijk. Promotie natuurlijk, zoveel als kan via Facebook, YouTube, televisie, radio, stations en dat soort dingen. En we gaan gewoon los, dus de telefoon rinkelt rood gloeiend, dus goed zo. Optreden, dus dat is hartstikke goed. Helemaal los, man. Goed, welk nummer gaan jullie doen? Het komt zoals het komt. Zo is het. En no life, in orde in de Huxens! Op je paard, van diepe dalen ten hoge pieken, waar
zal het allemaal gaan. Laat maar gaan, ik kan het nog verdaan. Laat maar gaan, ik kan het nog verdaan. Ah, lekker. En het goeie nieuws is dat ze straks nog meer nummers door in deze aflevering van Noorderwien. De Huxens in ieder geval. Straks heb ik weer fantastische Ierse muziek. Dus wat daar nog belangrijk blijft, lekker hingen. Radio, televisie of internet. Stiesel weer te jumpen, Regine. Ja, jongen. Ik vind het zo machtig. Ja, mooi hè? Ja, lekker los, lekker los. Iepen up. Ja, moet kennen hè? Die is er, hè? Iepen up. Ja. Ja. Dus de wieste van de week, hè? Ja, ik maak graag altijd even naar de neus horen. Programma van Omroep Friesland, hè? Heel top. Maar we zijn nu bij Noordwien en we gaan helemaal los. Heuken! Ja, Heuken? Ja, toch? Ah! Plaat! It's funny all this shit we take for granted is bound to blow up in your face. I said it once before and I meant it. Me, myself, and I went separate ways. Went separate ways. I didn't know just where to go, where to run, and where to hide. It took some time to realize this life is mine, no compromise. It's funny all this shit we take for granted. I will let the sun shine on my face. I got my mind made up, and I ain't gonna stop. Gonna be on top. I got my mind made up. I got my mind made up. I got my mind made up, and I ain't gonna stop. Gonna be on top. I got my mind made up. Ooh, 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 ooh. Honey on her lips is what I tasted. But how it turned to bittersweet. Yet I don't think those days are wasted. Just gotta get up on my feet, yeah. I got my mind made up, and I ain't gonna stop. Gonna be on top. I got my mind made up. I got my mind made up. I got my mind made up, and I ain't gonna stop. Gonna be on top. I got my mind made up. I got my mind made. I got my mind made. I got my mind made up. I got my mind made. I got my mind made. I got my mind made up. I got my mind made up, and I ain't gonna stop. Gonna be on top. I got my mind made up. I got my mind made up. I got my mind made up, and I ain't gonna stop. Gonna be on top. I got my mind made up. Ja, precies. I got my mind made up van Wolf. Brengt u weer bij Nee, Lenny. Ja! I had to read it very well. When did it all started with you with music? Of course, you're from a music family. That's right. But didn't you had something? Oh, give me some punk music, some heavy metal music, because my parents only play folk music in the house, or not? No, definitely not me. You never were a rebel at home. No, I know I was. I was a total rocker. I was very much so into grunge, rock, everything, electronic. But obviously we were brought up with a lot of folk music. Of course. Yeah. A lot of our music, like we all have a lot of different influences. So you'll hear sometimes in our sets some Americana and a wee bit of country, some blues, bit of jazz. We call ourselves kind of folk with a twist because it's not pure Irish traditional music. There is a bit of a mix of things in there. So yeah. No heavy metal.
yet. No, It will come. Yes. Slayer. Sure. I want some more, but no. You talk about it. Dat vreemd me af, want ze komt natuurlijk een verneemde volkfamilie bij. Ja, ik kan me voorstellen dat je op een gegeven moment op de leeftijd komt en denkt, wel wist wat ik eigenlijk, punk of metal of wat dan ik draai. Ze zei dat net zozeer, maar ik kom wel uit de rockwereld en iedereen had zijn eigen invloeden meenamen. Dus het is net alleen pure Ierse muziek die ze spelen met wat Amerikanen en singer-songwriters en things like that. Do you write own songs? Is it writing by your far? Yes, Emer's written quite a few songs actually, and well, everybody has written a little bit, yeah. And do you write on your own or just play with four of you? And do we write? The writing of the songs? Yeah, normally on their own. Yeah, okay. yeah, and then we play them together. Okay. Yeah. Before the clip, you played a song. It's a song from your uncle, isn't it? It is, yes. Yes, Daughters and Sons. Isn't that strange to play? It's a very famous song, isn't it? Yes, it is. Yeah, it's really pretty famous. yeah, but it's great. It's great to be able to sing that song because it means obviously a lot to us as well. Yeah. Okay. How nice is it to be in a family tradition? It's great. Yeah, it's obviously it comes with its pros and cons. Yeah, of course. yeah. But no, it's great. It's great to be able to do music together. Are you the boss or they the boss? I'll let you make up your mind who's All the right. boss. Okay. What's the song you're going to play now? We're going to play a song called Bring 'Em All In by Mike Scott. Okay. We're going to do our own version of that. Okay, very good. Oh, ik zal zien dat ik voortkom. Oké, live in. Hoor even. Bring the little fishes, bring the sharks, bring them from the brightness, bring them from the dark. Bring them all in, bring them all in, bring them all in, bring them all in, bring them all into my heart. Bring them all in, bring them all in, bring them all in, bring them all in, bring them all into my heart. Bring them from the caverns, bring them from the heights, bring them from the shadows, stand them in the light. Bring them all in, bring them all in, bring them all in, bring them all in, bring them all into my heart. Bring them all in, bring them all in, bring them all in, bring them all in, bring them all into my heart. And bring them out of paradise, bring them out of store, bring them out of hiding, lay them at my door. Bring them all in, bring them all in, bring them all in, bring them all in, bring them all into my heart. Bring them all in, bring them all in, bring them all in, bring them all in, bring them all into my heart. Bring the unforgiven, bring the unredeemed, bring the lost and nameless, let them all be seen. Bring them all in, bring them all in, bring them all in, bring them all in, bring them all into my heart. Bring them all in, bring them all in, bring them all in, bring them all in, bring them all into my heart. Bring them out of exile, bring them out of sleep, bring them to the portal, lay them at my feet. Bring them all in, bring them all in, bring them all in, bring them all in, bring them all into my heart. Bring them all in, bring them all in, bring them all in, bring them
'em all in, bring 'em all into my heart. Bring 'em all in, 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 bring 'em all into my heart. Wow. Great, thank you. Oh, next song is without a violin. Oh, it is? Do you have another song for us? Getting a bit, yeah, absolutely. Did you always play the violin? Did it start with the violin? I started with the violin, yes, when I was very young, and then I got a little bit scrapey and I gave it up for a little while, but I came back to it. Okay. And do you only play on the folk style, or you also play the classic I style? learned classically first of all, did a few exams, and then because listening to my family play the folk music, I preferred it, so gave up the classical and did folk instead. I'm very happy about that. Okay, what's the song you're going to play at last? It's Emer's song. It's called Grace. I'll let her introduce it. It's a song I wrote a few years ago. It's a song about a great Irish woman from history called Grace O'Malley, otherwise known as Granuaile, and she was a sea queen pirate and possibly the first Irish feminist. So I thought this woman deserves a song to be written about her. So this is Grace. Okay, I agree. A pirate, yeah! Live in Noorderwind! Come all ye men on down to the shore with me. Come and sail my ships on the galaxy. I'll bind you all to a life full of mystery. Say goodbye to the boys you used to be. Heave-ho, it's off we go. Heave-ho, it's off we go. Heave-ho, it's off we go. With all the Grace O'Malley. Say farewell to the land you know so well, and a girl with secrets yet to tell. Leave her with ribbons for her curly hair, and a bonny baby that she'll have to bear. It's off we go, heave-ho, it's off we go, heave-ho, it's off we go, we'll follow Grace O'Malley. Oh, Granuaile, the sea queen of Ireland, brave and bold at every hand. You fight for freedom, you fight for your clan, you fight to keep your only piece of land. Heave-ho, it's off we go, heave-ho, it's off we go, heave-ho, it's off we go, we'll follow Grace O'Malley. To the shore with me. Come and sail my ships on the galaxy. I'll bind you all to a life full of mystery. Say goodbye to the boys you used to be. Heave-ho, it's off we go. Heave-ho, it's off we go. Heave-ho, it's off we go. We'll follow Grace O'Malley. Heave-ho, it's off we go. Heave-ho, it's off we go. Heave-ho, it's off we go. We'll follow Grace O'Malley. Thank you. Thank you. I hope to see you again here in the studio and have a good time in Holland. Thank you very much. Jong, spelen ze in muziekcafé deviel.nl. Als meer informatie was trouwens deviel.nl in Jeslum. Dave, dankjewel. Ja. Als je ze weer naar Nederland haalt, hier brengen, hè? Ze komen zeker terug en ze komen zeker terug naar Noorderwind. You got a deal. Ja, bedankt. Hè. Hartstikke mooi, man. We gaan op naar het volgende woord straks van Noorderwind Live. I'm gonna
Je hoeft tot de zomer de deur niet meer uit. Want T-Mobile heeft nu naast mobiel bellen ook T-Mobile thuis. Dat is internet, vast bellen en tv met meer dan 60 zenders en ook nog eens wifi-service. Nu de eerste 6 maanden al vanaf €24,50 per maand. Bekijk de voorwaarden op t-mobile.nl/thuis. Veel mensen in ontwikkelingslanden dromen van een eigen onderneming. Help ze met een microkrediet en krijg er een eerlijk rendement voor terug. Dat kan al vanaf €10 per maand. Kijk op oicocredit.nl. Loop geen onnodig risico. Lees de essentiële beleggersinformatie. Dromen? Je jaagt ze altijd na. Zelfverzekerd en zonder zorgen doe jij wat je wil. In een gloednieuwe SUV rijden? Ja, natuurlijk. Onverwachte kosten? No way. Want met Seat Private Lease rij je al vanaf €319 per maand in een Seat Arona. Zonder gedoe, zonder verrassingen. Ontdek hem nu op seat.nl. Bij Plus kun je nu inslaan en dat is heel veel voor heel weinig. Zoals Unox soep in zak, 2 voor €2,99. Of Campina-Vla, literpak 1 plus 1 gratis. Ook op plus.nl. Ga nu voor de Seat Arona. Die wint test na test en je rijdt hem al vanaf €319 per maand. Op basis van 48 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Och, heeft u last van gewrichtspijn? Ik kies Voltaren Emel Gel en ga er weer tegenaan. Voltaren Emel Gel is een geneesmiddel. De dubbele werking verlicht gewrichtspijn van knie of vinger en remt ook de ontsteking. Zo vergeet je de pijn en kun je weer genieten van de dagelijkse dingen. Lees voor het kopen de aanwijzingen op de verpakking. Bewegen blijft plezier. Voltaren. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Sophie Verhoeven met het NOS-journaal. Nederlandse rechters zijn niet bevoegd om een besluit te nemen over de terugkeer van het meisje Insia. Dat heeft het gerechtshof in Den Haag besloten. Het meisje van 3 werd in 2016 door haar vader ontvoerd naar India. Eerder had de rechtbank gezegd dat de vader haar moest terugbrengen, maar de vader ging in beroep. Het gerechtshof veegt die uitspraak van de rechter nu dus van tafel. De moeder van het meisje liet eerder weten dat een familierechter in India heeft gezegd dat het kind voor 27 maart terug naar Nederland moet. Het is onduidelijk wat de gevolgen zijn van de uitspraak van het Haagse Hof voor de rechtsgang in India. Tegen een vrouw van 24 uit Arnhem is 90 dagen cel of 180 uur werkstraf geëist voor het doodrijden van een bejaarde vrouw. De jonge vrouw reed de vrouw van 83 in Velp aan toen ze al fietsend druk was met haar telefoon. Volgens de verdachte liep de vrouw ineens met haar rollator het fietspad op. De fietster lette niet op omdat ze haar telefoon aan het opbergen was. De aangereden vrouw overleed 2 dagen later aan haar verwondingen. In Turkije komt de Duitse journalist Deniz Yücel vrij. Yücel is correspondent in Turkije voor de Duitse krant Die Welt. Wanneer hij wordt vrijgelaten is niet duidelijk. Yücel werd vorig jaar februari gearresteerd nadat hij had gepubliceerd over gelekte e-mails van de Turkse minister van Energie. Volgens Turkije verspreidde hij daarmee terroristische propaganda. De minister van Energie is een schoonzoon van Erdogan. Waarom Yücel nu wordt vrijgelaten is niet duidelijk. Schaatster Esmee Visser heeft goud veroverd op de 5 kilometer in Pyeongchang. De debutante op de Olympische Spelen reed de afstand in 6 minuten 50 seconden en 23 honderdsten. Ze is na Yvonne van Gennep de tweede Nederlandse die de lange afstand wint. Het zilver werd gewonnen door Martina Sablikova en het brons ging naar de Russische Voronina. Het weer nog, zon en stapelwolken, vanmiddag in het noorden kans op een bui. Het is tussen de 6 en 9 graden. Vanavond neemt de bewolking toe, maar het blijft droog. Morgen ook droog en zonnig. Dit was het NOS Journaal. Ja, ze is het 2 uur van Noorderwien Live. Met een Italiaanse singer-songwriter hier in de studio. Na je plaat uit en hij speelt het aan live. Italiaans of Engels, dat jij hem snijdt de break. Jij wilt toch ook studeren in de leukste studentenstad van Nederland? Bezoek daarom de open dag van de Hanze Hogeschool Groningen. Zaterdag van 10 tot 4. Ontdek welke studie bij jou past. Meld je aan op hanze.nl/opendag. Hanze Hogeschool Groningen. Tot zaterdag. Het Oranje Fonds organiseert ook dit jaar weer NL Doet. De grootste vrijwilligersactie van Nederland. Word ook 1 dag vrijwilliger. En ga klussen, dansen, wandelen, koffie drinken, voorlezen, koken, kletsen of doe iets anders in je buurt. Kijk wat jij kan doen op 9 of 10 maart op nldoet.nl. Doe je mee?
Zaterdag, open dag. Hanze Hogeschool Groningen. Meld je aan op hanze.nl/opendag. Romanticus? Bij Xenos krijg je nu bij alle rustieke kaarsen 2 + 1 gratis. Als dat geen brandende liefde is. Kom samen naar de winkel of kijk online. Maak er iets extra's van. Xenos. De zakelijke deals van T-Mobile mag je niet missen. Ook deze maand niet. Unlimited bellen in Nederland en naar de EU. Met bijvoorbeeld de Samsung Galaxy S8. Sluit jouw deal voor 5 maart. Kijk voor alle deals op t-mobile.nl/zakelijke deal. Even ontsnappen aan de dagelijkse hectiek. Met Kras een weekendje uitwaaien aan de kust. Een weekendje fietsen door de bossen. Of een bijzonder weekend overnachten in een historisch kasteel. Dicht bij huis, maar toch even er helemaal tussenuit. Ga naar kras.nl voor honderden scherp geprijsde weekendjes weg. We begrijpen waar u naartoe wilt. De wereld is Kras. De Renault Talisman. Opvallend dankzij het elegante design en zijn rijke uitrusting. 4Control Vierwielbesturing en Multisense zorgen voor een unieke rijbeleving. Bovendien krijg je nu een upgrade naar automaat cadeau. De Talisman is tijdelijk direct uit voorraad leverbaar. En leasen kan al vanaf €649 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Kom langs bij Brasserie Spiegelaar. Voor Haiti, lunch, diner, borrel of gewoon voor de lekkerste koffie van Leeuwarden. Met gebak. Je vindt ons op de Nieuwe Stad en op brasseriespiegelaar.nl. Tot ziens bij Brasserie Spiegelaar. Deze radiocommercial wordt mogelijk gemaakt door Macro Pro, supporter van ondernemers. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. Welkom bij het Oerel van het muzikale dorpsplein van Friesland. Leuk dat je erbij bent. In ieder geval het komende uren. Door het bands Huxons, die zullen nog 2 nummers van hun EP draaien en spelen vooral. Mag er een bij zitten. En daarna is komen een oren band aan van Nelly. Die zullen zaterdag. Dat is de herhaling zoals helaas toilettes. Wie is dus juist Janne. Maar goed, als het nog gewoon live mij luistert, zaterdag in Skaaf. Met een heel leuk festival meidbaar. Daar praten we straks ook nog even over. Leuk om van Nelly eens een keer te gast te houden. En Alessio Bondi is een Italiaanse singer-songwriter. Hij presenteert Joert zijn plaat hier bij u in de studio. Maar het wordt gezellig. Het is leuk hier uit alle windstreken van Europa mensen te vinden. En we beginnen met Lucas en Steve en Up Till Dawn. Sometimes when love is calling, I just try to take it slow. Oh, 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 it's gone the other morning, like those angels in the snow. Oh, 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 on our way to the bay, dazzled by the way the sun shines on your face. Oh, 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 if you say you will stay, we can feel the love and dance the night away. 'Cause oh, the night is young, we're drinking cocktails in the sun. DJ plays that song, you and I go all and on. We're just having fun, feels so right, it must be wrong. We'll be up till dawn, dawn, dawn. Sometimes without a warning, I go and give someone my soul. You know, you leave and leave me longing for that special night once more. I'm up for more. On our way to the bay, dazzled by the way the sun shines on your face. Oh, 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 if you say you will stay, we can feel the love and dance the night away. 'Cause oh, the night is young, we're drinking cocktails in the sun.
zone. You and I go all and on. We're just having fun. Feels so right, it must be wrong. We'll be up till dawn. Takes for love is just your heartbeat, and we can turn this thing to something great. Cause all the night is young. We're drinking cocktails in the sun. DJ plays that song. You and I go all and on. We're just having fun. Feels so right, it must be wrong. We'll be up till dawn, dawn, dawn. We'll be up till dawn. Ja, en dat weer Lucas en Steve. En toen dacht ik, de platen zo kon ik niet meer. Dan beginnen de heren te badje met hun gitaar. Dus het is zo leuk, want de Huxons binnen je Joert. Die verbonden hun nieuwe EP van de Duvel. En dan ben ik gewoon echt liefhebbers. Want geef jullie een gitaar en dat moet gespeeld worden, hè? Ja, natuurlijk. Altijd met oren. Hoe gaat het met oefenen? Is er dan één die op een gegeven moment iedereen toch stil weet te krijgen, of niet? Nou ja, soms wel. Hoor. Ja. Een biertje en koffie, hè. Dat is... Maar met Frank, dat moet wel... dat is dan wel wat voor nodig, hoor. Die gaat ook allemaal deur. En heb je dan ook de klassieke discussie wie het hardst mag? Nee, hoor. Nee, dat valt mee, hoor. Allemaal even hard? Ja, hoor. Alles op 10? Jochem is altijd hardste. Hey, hoe zit het zomerseizoen op naar de festivals, hopelijk? Ja, genoeg festivals hier en daar. Het Tiazen bijvoorbeeld. Doe je dat veel? Het festivalcircuit een beetje? Ja, dat soort dingen. Het Boerendrakfestival, noem het maar op. Overal staan we wel, dus nou... Nou, dan kun je met die EP altijd aankomen. Welk nummer ga je doen? Zitten doe je thuis maar. Ja, dat vind ik ook. Huxons! Zitten vol met energie, die knapt een monster op. Dan blijft er nou niet zitten, een plannen voor de kar.
Heerlijk. Huxens Asus doen ze nog een nummer hier in de studio en had alles te kijken met de EP. Die stond Joert officieel er uit is. En zal leuk dat ze het Joert in ieder geval het feestjebuis hier vieren willen. Straks zeg ik een optreden en een gesprek hoe ze naar je album met Alessio Bandi. Maar eerst Charlie Puth. I'll admit I was wrong. What else can I say, girl? Can't you play my head and not my heart? I was drunk, I was gone. That don't make it right, but promise there were no feelings involved. She said, boy, tell me honestly, was it real or just for show? Yeah. She said, save your apologies, baby, I just gotta know. How long has this been going on? You've been creeping around on me while you're calling me baby. How long has this been going on? You've been acting so shady. I've been feeling it lately, baby. I'll admit it's my fault, but you gotta believe me when I say it only happened once. I tried and I tried, but you'll never see that. You're the only one I wanna love. Oh yeah. She said, boy, tell me honestly, was it real or just for show? She said, save your apologies, baby, I just gotta know. How long has this been going on? You've been creeping around on me while you're calling me baby. How long has this been going on? You've been acting so shady. I've been feeling it lately, baby. How long has it been going on, baby? You gotta go tell me now. She said, boy, tell me honestly, was it real or just for show? Yeah. She said, save your apologies, baby, I just gotta know. How long has this been going on? You've been creeping around on me while you're calling me baby. How long has this been going on? You've been acting so shady. I've been feeling it lately, baby. How long has it been going on, baby? You gotta go tell me now. Acting so shady. I've been feeling it lately, baby. Charlie Puth, wie dit. En we draaien het in deze aflevering van Noorderwind Live, Dirk. Mijn Italiaans, misschien wat opscherpen, Matt. Ik probeer het in het Engels in ieder geval, want naast me staat Alessio Bandi. From Sicilia. What's the right way to pronounce it in English? Well, Sicily. Sicily, yeah. That's right. Thanks for having me. Great to have you on the show. You're here because of your album? Yes. Swardo. Sfardo. Well, it means rape or strain or something like that. Okay. It's your debut album. Why did it took so long before making your first album? Well, I'm not old. But you're playing for a long time, isn't it? Yes, I've been playing all my life, I think. Yeah. How did it start? Just at home with a guitar? Yes, with my mother's guitar. Okay. Which was there, always looking at me. Yeah. And once I took it and played just it. And when did you decide to become a professional and go abroad, like countries in Holland? After studying at a theater academy in Rome, I decided to come back to music and started writing in my own language, which is Sicilian dialect. Yeah. And it is deeper than Italian for me. And I started to write song just like a urgence, necessity, a need. And, well, it happened that I made this album
and now it was released in 10 countries, more Italy, and then I'm very happy about it. Wow. We too, because it's beautiful music. You play, you write beautiful songs, and you play it also very nice. We're going to talk about the album later on the show, but first, of course, I'd like to hear a live song from you. I presume it is from the album? Yes, yes. It's called In Fondo Mare, which is at the bottom of the sea or something like that. Okay. Just it's like watching the stars while you're at the top, at the bottom of the sea, belly on top, you know, just like this. Oh, very nice. Okay, if you're going to play it, I'm going to pronounce you Alessio Bondi, live in Noorderwien. Masikuti stai facendo tutte cose tu pensavi mi fermo un attimo e chianciumare ma ste lacrime così ma secuti ma sicuta tendua a ti viu lavo giù che sogno io pensavi ma muccio un attimo e chianciumare ma ste lacrime non s'asciugano mai. Mi sono rivolare menza istidi russe in fondo mare mi sono rinatare un fosse bello respirare in fondo mare secuti e io secutattia no desi e tora melagnosi salaga via e talaghi puru tu ma chiancio io sto mare sti lacrime sui miei e chiancio paneare ma sti lacrime non asciugano mai. Chiumo in fondo mare con gli occhi vuoti chi ne sale viu cielo le pare un mare in capomare anni non mi svegliare mai se mi cuico a panza l'aria in fondo mare tutte laime fanno un carnevale
Wow. Thanks. Very, very, very nice. Very nice. Thank you very much. Alessio Bandi, straks doet er nog 2 nummers live hier in de studio. Jongens, Huxens, EP, nog even een herrie maken? Nog even een herrie maken, zeker. Hoe heet die? Zonderwerk. Live in Ordeling! Dezelfde fabriek. En elke dag op tijd en nooit een ziek. Ik passen altijd op en ik dacht goed met. Aanstaan voor je zo op straat gezet. Maar ze ging niet omhoog. Ze denkt alleen aan de poel. Maar schoep op het maat. Is dat wat ze doet? Zelfs mooie jaren, dezelfde bal. Zegt de baas, ik mag je laten gaan. Maar schoep op het maat. Is dat wat ze doet? Dus ik loop over straat en ik loop door het park. Ik ben een arbeider zonder werk. Maar het leven giet deur, dat is een zekere zaak. Dus belangrijk dat je het beste ervan maakt. Dat ze geeft niet omhoog. Ze denkt alleen aan de ploeg. Als goed op haar maat, is dat wat ze doen. Zelfs voor jaren, dezelfde bal. Zegt de baas, ik mag je laten gaan. Maar als goed op haar maat, is dat wat ze doen. Ze denkt alleen aan de ploeg. Maar als goed op haar maat, is dat wat ze doet. Zelfs mooie jaren, dezelfde bal. Zegt de baas, ik mag je laten gaan. Maar als goed op haar maat, is dat wat ze doet. Als goed op haar maat, is dat wat ze doet. Als goed op haar maat, is dat wat ze doet. De EP is uit onder de titel van De Duvel, in ieder geval de Huxens. En meer informatie op internet, Facebook of hun eigen site. Dankjewel, tot de volgende keer! Azes terug dus bij Noorderwien live. Maar eerst wat Patskip. Specsavers Hoormiete 2. Hè? Een hoortoestel? Nee, dat heb ik echt niet nodig. Nou, gehoorverlies gaat zo langzaam dat de meeste mensen het niet doorhebben. Vindt u dat anderen vaak mompelen? Dit kan een teken zijn. Er zijn veel mythes over onze hoorzorg. Het echte verhaal vindt u op specsavers.nl/mythes.
Tot en met 17 februari zijn het de Renault Bedrijfswagendagen. De vakman profiteert van extra veel voordeel, oplopend tot wel €5.000 op de Renault Kangoo, Trafiek of Master. Daarnaast ontvangen snelle beslissers tot €750 aan accessoires cadeau. Leasen kan al vanaf €97 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Er zijn veel mythes over onze hoorzorg. Het echte verhaal vindt u op speksevers.nl/mythes. Marks reden om klant te worden bij Hof Horneman Bankiers. Een extra buffer voor later. Nou, ik ben ondernemer en dat gaat hartstikke goed. Maar ik moet natuurlijk wel vermogen opbouwen voor later. En daar heb ik helemaal geen verstand van. Laat staan tijd voor, dus wilde ik het helemaal uit handen geven. En nu doet Hof Horneman dat voor me. Dat is een goede bank, hoor. Wilt u ook meer weten over vermogensopbouw? Vraag dan het gratis kennismakingsboekje aan op hofhorneman.nl. Heb je stamppot voor mij? Verse groenten erbij. Ja, het zijn weer stampotweken bij Lidl. Kies voor Beter Leven chipolata worstjes. 2 pakken van 300 gram voor maar €3,50. En Beter Leven slagersrookworst. 280 gram voor maar €1,99. Dat maakt me zo blij. Lidl, de hoogste kwaliteit voor de laagste prijs. Het is weer sale bij Vrijbuiter. Met kortingen tot wel 70%. Nieuwe outdoorkleding nodig? Kom nu langs bij Vrijbuiter. Of ga naar vrijbuiter.nl. Deze week ook bij de beste supermarkten groente en fruit. Zoete aardappelen per kist van 1,5 kilo €1,99. En verse flespompoen per stuk voor maar 99 cent. Lidl. Ze zeggen, je bent zo oud als je je voelt. Dat geldt ook voor je gehoor. Dankzij Beter Horen is mijn hoorfitheid er behoorlijk op vooruit gegaan. Ontdek hoe fit jouw gehoor is tijdens de Hoorfitheid Weken. Doe nu de check op beterhoren.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Als is dus terug bij Noorderwiel Live. Onder andere met optredens van Vanelli, jawel, en Alessio Bandi. Maar eerst het nice met Simone Scheffer. Goeiemiddag. Jorrit Bergsma had zijn zilveren medaillejoet ophellen, maar toch wel mengde gevoelens. Aan de ene kant is hij blij met zijn zilveren plak, maar de teleurstelling zit er ook nog wel wat. Bergsma had juist wel een feestje vierd met familie en vrienden, maar zei het toch stiekem wel een beetje jaloers te wezen op het plak van Tetjan Bloemen. Er is maar één persoon die probeert onze ploeg op mij uit balans te brengen. Dit is net de goede excuses. We hier een verhaal van Jorrit Bergsma. Dit wie het verhaal van Juster, technicus IJs van Beet. Zie ik het even om de nijen, maar het hij hem net? Oors geven terug maar het volgende. We hebben hem. Ja, toch nog steeds wel een beetje... teleurgesteld. Dat wil toch wel een beetje zeer dat ik de titel verlen. Maar ja, uiteindelijk weer erin beter is. Dus uiteindelijk wel tevreden met zilver. De hele discussie over het matchfixingsverhaal van zijn coach Jillet Anema zit Bergsma in de waai, maar hij zei er net het meeste van te weten. Hij bleef erbij dat het een nieuwe tijdstip van publiceren is. Een 36-jarige man uit Dokkum is vannacht verwoenderekken bij een stekpartij onder de Iep in Burgum. De verdachten, een 36-jarige inwoner van Burgum en man van Burgum, vrouw van Burgum en een 28-jarige man uit Koortse Tille binnen oorhouden. De politie is dwaande met het onderzoek en ziek het tjoegen. De belangrijkste etappenwedstrijd voor profhutfietsers in Nederland komt op een ei naar Friesland daar. Het gaat om de Binkbank Tour, de Jeddere Eneco Tour. In 2015 en 2016 winnen er etappes maar beginnen en eind in Bolzert. Dit hier zal de eerste etappe uiteenzetten op het Jereveen, de sportstad van het noorden. De route zal gaan terug de gemeenten het Jereveen, de Frieske Marne en Zuidwest-Friesland. De eindstreek leidt op een ei in Bolzert. De overeenkomst tussen de organisatie van de Tour, de provincie, de 3 gemeenten en de lokale stichting in Bolzert is van de moon ondertekenen. En de gemeente van Acht-Karspelen had juist unaniem voor een nieuw zwembad in Boetenpost gestemd. Wat het nieuwe zwembad komt, wordt in april duidelijk. Een van de opties is het parkeerterrein van het joedijstige zwembad de Koepen. Maar om hier ik een LPG-station jonken leidt, moest er wel jongen naar de veiligers. De plan voor het nieuwe zwembad binnen al goed uitpakt voor zwem- en waterpoloclub PwC, want die zegt het ledental nou al te nemen.
Er is flink wat zinnen bij een krachtige zuidwestenwind van de middag nog. Het is aan 7 graden. Joen en vannacht binnen de opklarings. De temperatuur leidt dan krekt onder 0. Morgen is het 6 graden. Dan is ik de zinnen er weer bij. Grut Kwartingsfestival bij Lippe Wonen. Maar het Red van Fortuin kun je op zelfs je kwarting draaien. Deze kwarting kan oprennen ont wel 25%. En is gildig voor de hele collectie. Nee, wie het voordeel zagrut bij Lippe Wonen. Kom dadelijk naar de winkel of shop op lippewonen.nl. Hi, ik ben Bart. Als TN'er, typische Nederlander, ben ik dol op extra's. Extra's die je echt wat opleveren. Inderdaad, stem van SNS. Zoals die rente op je betaalrekening tot €5.000. Ja, en we hebben tijdelijk nog een extra. Meen je niet? Als je nu overstapt naar SNS betalen, krijg je €50 cadeau. Dus heel veel extra's en een extra. Ja. Nou, dat is een bank die het snapt. Bekijk de actie op snsbank.nl. Heel normaal, SNS. De Renault Talisman. Opvallend dankzij het elegante design en zijn rijke uitrusting. 4Control Vierwielbesturing en Multisense zorgen voor een unieke rijbeleving. Bovendien krijg je nu een upgrade naar automaat cadeau. De Talisman is tijdelijk direct uit voorraad leverbaar. En leasen kan al vanaf €649 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. En we vieren nog altijd het feestje hier op Vreten Mickey bij Noorderwind Live. Het muzikale dwarsplein van Friesland. Straks mij nog 2 live-nummers van Alessio Bondi. Zijn nieuwe album is uit. Hij maakt hele mooie Italiaanse versjes. En we scoren er een band bij, Vanelli. We zullen nog even een kwart soundchecken. En dan zullen we een beetje vroetblik op een leuk festival. Wat dit weekend in Ljout in Skaaf zit het hier aan de plak vinden zal. Maar eerst Portugal, The Man. Keep my hands on myself. Dust them off, put them back up on the shelf. Yes, my little baby girl is in need. Am I coming out of left field? Ooh, I'm a rebel just for kicks now. I've been feeling it since 1966 now. Might be over now, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. Let me kick it like it's 1986 now. Might be over now, but I feel it still. Got another mouth to feed. Leave it with the babies till the mama call a grave digger. Gone with the fallen leaves. Am I coming out of left field? Ooh, I'm a rebel just for kicks now. I've been feeling it since 1966 now. Might have had your fill, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. Kick it like it's 1986 now. Might be over now, I feel it still. We could fight a war for peace. Give in to that easy living, goodbye to my hopes and dreams. Stop flipping for my enemies. We could wait until the walls come down. It's time to give a little to the kids in the middle. Oh, till it falls, won't bother me. Yeah, your love is an abyss for my heart to eclipse now. Might be over now, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. I've been feeling it since 1966 now. Might be over now, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. Let me kick it like it's 1986 now. Might be over now. Portugal, The Man. De grote hit. Ze draaien hem graag in ieder geval. Met een heel soort gezellig mensen hier in de studio. Onder andere deze meneer die uit Italië komt. Alessio Bondi. Zijn album is uit. Sguardo Siciliaans, moet ik erbij zeggen. Is it, how do you look at yourself? As a folk artist or just a singer-songwriter or something like that? Just a singer-songwriter. Yeah. I use the language as
the English is another language, I don't think it's a dialect. No. It's just a language. And I use it because it's very intimate to me, because it's the language that my family used to speak. You're raised with it, of course. Yes, of course. I'm raised with Italian too, but Sicilian is more ancient than Italian. And then... Isn't Italian understand what you're saying if you talk in Sicilian? No. Totally not? Totally not. The languages are so much different? Well, yes. The language that I write the songs is very straight, very local. So it's impossible for an Italian... Well, an Italian from the continent, because we are an island, in the south. Continental Italians just catch some words. Okay. They don't understand everything, but it's fun because they can put a lot of meanings in the songs that, well, they are not in the songs. Use your imagination, isn't it? Yes, they can use their fantasy. But is that a pro or negative for your music career? Can you play all over Italy, or is it because of the language that you only play in Sicily? Well, I play all over Italy, so... It's no problem that the languages are different? Well, usually it could be a problem, but I tried my best to interpret the song. So, I try to communicate. And I think the people understand it. What's the song you're going to play now? Di così. It's Whose Are You? It's just a little game that we play with the babies. We pretend to steal their nose and say, who's this nose right here? Oh, okay. It's mine, it's yours, and the leg, and we pretend to eat it or hide it and stuff. Okay. Nice story. Live in Orvin, Alessio Bondi. Passai, le saccio contare, con potiamo stare, ama scappare, antichiamna, che antichiamutare, dimmi a studiate una nave, con potiamo stare, scappiamo pure qua. Scarico questa scarico è duri così. E se viene favose to mucha tiradera mamma la mamma e batti mano e batte ba si batti mano viene pure un papà e se tu batti mano viene pure un Spider-Man. Sti occhi di cusu, sti mano di cusu, sti piedi di cusu, nella ma mangiare, e se tu batti mano, vengo pure io con tutta chitarra, ti insegno a suonarla, però magari prima
ruetti, e 1, 2, 3, 1, 2, 3, e 4, 5, 6, e 7, 8, tappete, tippete, e un biscotto. Fantastisch. Ik verstaan het net heel goed, ben ik heel eerlijk in, maar geweldig om deze singer-songwriter uit Italië te gast te hebben. Siciliaans had geen enkele negatieve invloed op zijn carrière in de rest van Italië, want die talen verschillen nogal, vertelde hij. Maar hij doet het liefst mij deze taal, op zijn nieuwe debuutalbum Sguardo, Alessio Bondi. It's 2018. A lot of artists have problems to find record companies, labels, releasing CDs. And your debut album is released in 10 countries. Yes. That's a miracle, isn't it? Yes. I released it with 2 labels from Italy, from my Sicily, Palermo. 2? Yeah, 2 labels. And a lot of musicians are very jealous about that, eh? You know that? Yes. Well, it's good. Yeah. It's good. And now I'm trying to make more gigs in Europe and all over. Is that a big dream, touring, playing all over the world? Yes, yes. It's a big dream come true. But first Europe. Yes, first Europe, and then it was released in Brazil too. Okay. And I would like to go there. I can imagine. Soon, very soon. But you're now in Holland for some promotion, and then doing other countries too? Yes, I've been in Germany, then in Belgium, then I went to UK. I'm going to Spain next week. To have a little gigs in around Madrid, and we're just in this store making interviews and something like that, radio, TVs. It's a great life, man. Yes, yes. Very nice. It's very good. Okay. What's the song you're gonna play now? It's called Rimillo Vote, which is in English, Tell Me Twice. Sometimes we need that as man. Alessio Bondi. Quando c'è calore e sento freddo, tu come amico tutti tocco piede, aiutami a cercare i miei piedi, se dimmi che non successe niente, dimmi loro vuote. Successe niente, dimmi loro vuote. Quando io mi sfirnisci un capagente, cantami una canzone, che tua voce e scappamo non senza croce, e dimmi che non ne può succedere niente, dimmi loro vuote. Dimmi che non ne può succedere niente, dimmi loro vuote. Sogno, occhio tinto ma capire perché sogno troppe cose e faccia bene, ma tu capisci, forse pure troppo buono, e dici che non successe niente, però dimmi loro vuote.
Risica un successo e niente, vabbè, dimmi loro vuote. Caro cielo e tu non t'avviri più, caro cielo caro in terra e tinci tutte cose blu, ma fronte antichia, ma vieni, runne sai tu, cade dire una cosa urgente. Non successe niente. Vita mia. Non successe niente. Wow. That was very nice. Thank you. Your album is out, Svardo? Yes, Svardo. Svardo, thank you very much. Alessio Bondi, te volgen via Facebook en ik zie site. It was a big honor to have you on the show. Beautiful songs, thank you. You made us a little bit Sicilian today. Thanks. Okay, hope to see you again. See you soon. Good luck in Europe and the rest of the world. Goed zo. We beginnen muziek draaien van Shepherd. En straks Vanelli ontroer hier in de studio nog volle meer. I've been stuck in motion, moving too fast, trying to catch a moment, but it slips through my hands. All I see are long days and dark nights. I'm lost without you, but I'm on my way, so hold tight. I'm coming home tonight, meet me in the valley where the kids collide into the morning. Oh my God, my town is coming alive. I'm coming home tonight, I know you're ready for the stars to fly into the morning. Oh my God, my town is coming alive. 'Cause I'm coming home to. Yes, I'm coming home to. Don't wanna spend my whole life catching my breath, 'cause I've been running round and round and round, and I got nothing left. There's nothing like a sunset skyline to let you know you're almost home. So breathe in and hold tight. I'm coming home tonight, meet me in the valley where the kids collide into the morning. Oh my God, my town is coming alive. I'm coming home tonight, I know you're ready for the stars to fly into the morning. Oh my God, my town is coming alive.
Ja, dan weer Shepherds. En we draaien dit zo aan het eind van de 12 uur van Orde weer live. We zijn even op het soundchecken. Ja, de Keima's is live bij radio, televisie en internet. De band Vanelli. Het bestaat al heel lang en ze spelen hier morgen op een festival hier in Ljouwert. We zullen de skiers ook nog even benaderen met wat interviews. Natuurlijk live spelen hier. En Dries Bonkaert, Belgische singer-songwriter. Hij zal bij u nog optreden en we praten ook nog even. Ik laat je nog even een heel stukje Vanelli hier. En dan wat mij belangrijk, graag opdalen! Onderhoud aan je auto? Autoservice van mij. Verf het. Joost Joghurt, elke dag. Frieserieden van de mij. Zorg ik op autobedrijfvandermei.nl. 50+ voordeel bij Specsavers. Bent u 50 jaar of ouder? Dan krijgt u bij Specsavers tijdelijk 40% korting op elke complete bril. Dus ook op onze nieuwe collectie. Kom nu naar Specsavers. Lekker nieuws! De Hollandse erwtensoep van Aldi is door de Consumentenbond uitgeroepen tot beste uit de test en beste koop. Volgens het Consumentenpanel en de experts de beste qua kleur, vulling en smaak. Aldi Hollandse erwtensoep met 1 ster beter leven, 800 milliliter voor maar €1,19. Dat wil toch iedereen? Altijd voordeel voor iedereen. Natuurlijk, Aldi. Ze zeggen, je bent zo oud als je je voelt. Dat geldt ook voor je gehoor. Dankzij Beter Horen is mijn hoorfitheid er behoorlijk op vooruit gegaan. Ontdek hoe fit jouw gehoor is tijdens de Hoorfitheid Weken. Doe nu de check op beterhoren.nl. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Sophie Verhoeven met het NOS-journaal. De ontvoering van de kleuter Insia is meer een zaak van India dan van Nederland. Het gerechtshof in Den Haag zegt dat het daarom geen besluit neemt over terugkeer van Insia. Het meisje van 3 werd in 2016 door haar vader ontvoerd naar India. Eerder had de rechtbank gezegd dat de vader haar moest terugbrengen, maar hij ging in beroep. Het gerechtshof veegt die uitspraak van de rechter nu dus van tafel. De moeder van het meisje liet eerder weten dat een familierechter in India heeft gezegd dat het kind voor 27 maart terug naar Nederland moet. Het is onduidelijk wat de gevolgen zijn van de uitspraak van het Haagse Hof voor de rechtsgang in India. In het hart van het Groningse aardbevingsgebied moeten zeker 3000 panden worden versterkt. Dat staat in de nieuwe kwartaalrapportage van de Nationaal Coördinator Groningen. Tot nu toe zijn 6.500 panden geïnspecteerd. De gebouwen die versterkt moeten worden staan in onder meer Appingedam, Loppersum, Ten Post en Winneweer. De Nationaal Coördinator Groningen heeft 1500 versterkingsadviezen met bewoners besproken. Samen moeten ze dan tot een plan van aanpak komen. Tegen een vrouw van 24 uit Arnhem is 90 dagen cel of 180 uur werkstraf geëist voor het doodrijden van een bejaarde vrouw. De jonge vrouw reed de vrouw van 83 in Velp aan toen ze al fietsend druk was met haar telefoon. Volgens de verdachte liep de vrouw ineens met haar rollator het fietspad op. De fietster lette niet op omdat ze haar telefoon aan het opbergen was. De aangereden vrouw overleed 2 dagen later aan haar verwondingen. Schaatster Esmee Visser heeft goud veroverd op de 5 kilometer in Pyeongchang. De debutante op de Olympische Spelen reed de afstand in 6 minuten, 50 seconden en 23 honderdste. Ze is na Yvonne van Gennep de tweede Nederlandse die de lange afstand wint. Het zilver werd gewonnen door Martina Sablikova en het brons ging naar de Russische Voronina. Het weer nog zon en stapelwolken vanmiddag. In het noorden is kans op een bui. Het is tussen de 6 en 9 graden. Vanavond neemt de bewolking toe, maar het blijft droog. Morgen ook droog en zonnig. Dit was het NOS Journaal. Ja, dan ging een uur het keer met Noorderwien live. Mij onder oren de band Vanelli. Een heel soort mensen die hebben het zondag wel bij concerten kwamen. Die zullen het zeker naar woord zeggen. Zeker uit Friesland bij. En we hadden Dries Bonkaert, een Belgische singer-songwriter. Dit alles en nog veel meer. Asus in komende uren. Grut Kwartingsfestival bij Lippe Wonen. Maar het red van Fortuin kun je ook zelfs je kwarting draaien. Deze kwarting kan oprinnen ontwel 25%. En is geldig voor de hele collectie. Nee, wie het voordeel zagrut bij Lippe Wonen. Kom dadelijk naar de winkel of shop op lippewonen.nl.
Jij wilt toch ook studeren in de leukste studentenstad van Nederland? Bezoek daarom de open dag van de Hanze Hogeschool Groningen. Zaterdag van 10 tot 4. Ontdek welke studie bij jou past. Meld je aan op hanze.nl/opendag. Hanze Hogeschool Groningen. Tot zaterdag. De Renault Talisman. Opvallend dankzij het elegante design en zijn rijke uitrusting. 4Control Vierwielbesturing en Multisense zorgen voor een unieke rijbeleving. Bovendien krijg je nu een upgrade naar automaat cadeau. De Talisman is tijdelijk direct uit voorraad leverbaar. En leasen kan al vanaf €649 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Zaterdag, open dag. Hanze Hogeschool Groningen. Meld je aan op hanze.nl/opendag. Omroep Friesland. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede uur alweer van Noorderwien Live, het muzikale dasplein van Friesland. De treffer van ze is een Belgische singer-songwriter. Hij zal nog in Friesland optreden. Daar praten we straks over, maar we laten hem ook vooral spelen. Dat vinden we leuk. En de band Vanelli zal optreden. Maar eerst de Chainsmokers en Doors. Parents and I thought, wow, if I could take this in a shot right now, I don't think that we could work this out on the terrace. I don't know if it's fair, but I thought, how could I let you fall by yourself? Well, I'm wasted for someone else. If we go down, then we go down together. They'll say you could do anything. They'll say that I was clever. If we go down, then we go down together. We'll get away with everything. Let's show them we are better. Let's show them we are better. Let's show them we are better. We were staying in Paris to get away from your parents. You look so proud, standing there with a frown and a cigarette, posting pictures of yourself on the internet, out on the terrace. We breathe in the air of this small town on our own, cutting glass with the thrill of it, getting drunk on the past we were living in. If we go down, then we go down together. They'll say you could do anything. They'll say that I was clever. If we go down, then we go down together. We'll get away with everything. Let's show them we are better. Let's show them we are. Show them we are. Show them we are. Show them we are. Let's show them we are better. We were staying in Paris. Let's show them we are. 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 Let's show them we are better. If we go down, then we go down together. They'll say you could do anything. They'll say that I was clever. If we go down, then we go down together. We'll get away with everything. Let's show them we are better. We were staying in Paris. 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 Let's show them we are better. We were staying in Paris. Let's show them we are better.
Chainsmokers en Paris. We draaien het in het laatste uur weer van Noorderwind live. En ja, mijn stem is wat dimd. Het had alles te krijgen met de band die daar helemaal volledig losgeeft. Band van Nelly. Dag Ellie. Nelly. Nelly, ja. Dan maak ik het wel goed zitten, hè? Ja. Hey, stel de band eerst even voor als het was. Dat is Agen, de drummer. Bas, gitarist. En Henk, bassist. We praten straks wel even over het verliezen van Nelly. Want wist nog het moment dat het... Hoe ben je begonnen eigenlijk? Dat is heel lang leuk. Ja, hè? Ja. Net lang op praten? Eigenlijk niet. Nee, hè? Wie het wel in deze bezetting trouwens? Ja, bijna wel. Behalve deze jongen. Ja. Een jonge jongen erbij trokken. Bas is erbij komen. Ja, precies. En voor de rest, still rock and roll. Still rock and roll. BM of Do, bist er ooit mee stoppen? Of? Ja, ik wel. Ja. Hoe lang net spelen? Ja, ze gingen naar Amerika en ik durf niet te vliegen. Dus... Is het een hekel, hè? Ja, hek ze maar gaan laten. Ja. En zo'n wanneer weer los? Een jaartje of zo. Een jaartje. Ah, fantastisch. Goed. Net lang praten. Ze hebben gewoon even lekker rock on. Ja. Hoe heet het nummer? Rock Fever. Ah, ben ik alweer voor. Vanelli! Shaky feel. I got a strange feeling. Maybe I was starting to grow. Heartbeat feels good. High speed, but no more. And my heart's in the tension. Maybe I was starting to grow. And the feedback and crying, you never told me home. Heartbeat feels good. I feel, but no. Fever. Well, you're burning it down tonight. I got a rock fever. Well, you're burning it down tonight. Well, don't you send me for the doctor? 'Cause I need no medicine. And there's one remedy. 'Cause rock fever is no misery, yeah. Vanelli, jawel, stond er hier weer een beetje dwaande. En daarvoor een hele tijd stil. Ik ga even naar de drummer daar, Agen van der Zee. Agen, hoi. Hoi. Wordt maar dit leuk wezen. Ja, dit is fantastisch leuk. Ja, echt machtig mooi. Ja, Nelly is net van lange interviews, maar toch even met hij. Want welke periode hadden we dat je hem echt op zijn populairst wien in Friesland? Nou, op zijn eerst populairst. Nou, je wint wel een begrip, hun namen. Ja, dat klopt, maar dat is een vorm van lang volgehouden. Hè? Ja. We hebben de band eerst ik heb Santje hier de band bij elkaar houden. Wol of net, mijn Nelly. Dus het is een hele lange periode. En dan bouwt het wat op. En dan krijg je inderdaad pieken. Wanneer is het begonnen? In 1983. 1983? Ja, in het Holt in Dijnem. Lijnpoetje check op een bar van Nelly.
Nee, zei ik nog, nee. Nelly is gewoon het middelpunt geweest altijd. En we gaan namen altijd in de band houden met het Verslijn toen. Bij de, hoe heet dat, kamerverkoophandel en alles. En dat, echt serieus? Ja, wie echt heel serieus. Maar wie hier volle ambities. Dat hebben we nog wel weer. Ja, Nelly won net naar Amerika. Maar nooit meer. Het is nog steeds koppig, hè? Ja, dat won net. Maar hoe zit het met dat Amerika-verhaal? Want daar ben je dus hindering in. Ja, daar hebben wij. Ik had er een keer een bandje in gestuurd. En wat via vrienden enzovoort. En die hebben we dat weer om meisjes en jaren laten. En toen mochten we komen. Maar kon je hem dan dat verkepen zonder mijn Nelly in? Jawel. Jawel, natuurlijk wel. De naam van Nelly is gewoon een begrip. En ja, toen gingen we dus een oren zanger en die compenseerde het natuurlijk wel. Maar ja, Nelly is net te vervangen. Nee, daarom. Nee, wat dat betreft werd een hele orenband. Er kwamen de zangeressen bij op achtergrond en er kwam een famke bij op piano. Dus het werd een hele grote showband toen. Maar dat hier ik wel wist in charme. Ja, echt wel. Morgen op Rock and the Blues. Ja, we zijn back to the roots. Het wordt een mooie dag. Verleden weekend gingen we hier al even Moldstone die zal optreden. Nou, het wordt echt rock en blues en trommelkoor en alle combinaties die maar meteen kennen eigenlijk. Hè? Ja, nou ja, zo, er zijn natuurlijk bluesbands. Ja. En ja, wij spelen rock. Ja. Heel simpel. Dus wij gaan net blues spelen. Nee. En, gaan we niet doen. En de bluesband gaan echt naar rock. Geen rock spelen. Nee. Dus maar daartussen er zitten 12 mensen bijvoorbeeld. Dus bij de stijl heel goed kerst herkennen. Anna van der Werf zit erin en die jongens van de Cowboys, de Drugstore Cowboys. Dus die jongens die kennen die doven niet mixvol. Nou ja, en daarnaast hebben we natuurlijk ik nog een protohoren ding. En we hebben ik nog een inrichting die we een beetje aanpassen om de tijd van de piek van de blues, hè, de jaren 60, jaren 70 en tot dan nou, zeg maar. Ja, we hebben er wat kunst in. Ik geloof dat Bert Heringa, die heb je nog mailtjes van nou, we hingen daar wat kunst op, of Hering, sorry, vergis me even. En daar komt dus kunst en wat tekenwerk van hem in. Dus ik nog. Komt hij zelf ook nog trouwens? Ik denk het net. Nee, want er is wat meisje gezondheid, dacht ik. Weet net helemaal zeker. Maar. Goed, wat grieperig, geloof het helemaal op. Goed, we praten straks nog alleen trom. En dat is in ieder geval het verhaal van morgen in ieder geval van Nelly in het Citytheater Skaaf. De Kim dus nog hinnen. Ik geloof de kaafkeep al heel aardig rond. Onder andere Moldstone, maar de blues en van Nelly. Straks doe je hem hier ook nog in de studio meer noemen trouwens. En hebben we een optreden hier nog. En die speelt morgen net in Skaaf, maar op een oorplak in Friesland, Dries Bongaerts. Maar, eerste plaat. We were on fire, I slashed your tires. It's like we burn so bright, we burn out. I made you chase me, I wasn't that friendly. My love, my drug, we burn out. Oh. 'Cause I've been on the run so long they can't find me. You're waking up to remember I'm pretty. And when the chemicals leave my body, yeah, they're gonna find me in a hotel lobby. 'Cause times they keep coming all night, laughing at some days like I'm barely breathing. After we were high and the love doped out, it was you. The pill I keep taking, the nightmare I wake in. There's nothing, no nothing, nothing but you. My perfect rock bottom, my beautiful trauma. My love, my
Some days like I'm barely breathing. After we were high and the love don't start, it was you. The pill I keep taking, the nightmare I wake in. There's nothing, no nothing, nothing but you. My perfect rock bottom, my beautiful trauma. My love, my drug. Beautiful Trauma van Pink. Wilt er al in Meesken de studio in komen, mijn excursie. Waar ben je al van? Van de pijn. Van de Pijn? Ja. Friesk of Grenzenpijn? Nee, op einde. En vrouwenvereniging of zo wat hennen? Ja, CPB. Oké, nou, ik ga lekker zitten, successen. Dan kan ik mooi even met Dries Brongeraads praten. Hij komt uit België bij. En hij speelt dit weekend in Friesland. Kijk, er was een jong. Dus daar kunnen we morgen nog wel even wat reclame maken. Ik denk, ik regel er wat extra publiek voor je. Ja, tuurlijk, zalig. Ja, dit is een heel raar programma. Halverwege komt er ineens nog een heel soort mensen binnen. Maar... Ja, ik vind het alleen maar leuk. Ja. Meer ziel, meer vreugd. Ja, toch? Ja. Hoe is het met jou? Eigenlijk redelijk goed. Hartstikke mooi. Ja. Blij hier te zijn, heel gezellig. Raar programma zoals je zei, maar ik ben ook een beetje een rare jongen, dus het komt goed uit. Ja. Jij gaat solo spelen. Hoe lang doe je dat dan? Want ik begrijp dat je komt eigenlijk van origine uit een band. Ja. Daar is het een beetje mee begonnen, je hele muziekcarrière? Ja, dat klopt. Een 8 jaar geleden begonnen in de band New Rising Sun, een rockformatie eigenlijk. Daar zijn we nog altijd mee bezig, gaan we binnenkort ons 4e album. Oh, daar speel je dus nog mee? Ja, toch wel. En dan ben ik vorig jaar eigenlijk met het solo-project begonnen. Die plaat is uitgekomen begin oktober. En dan heb ik uiteindelijk ook een boeker hier in Nederland gevonden, Kees Spruit van Monkey Man. En die heeft mij een hele tour geregeld hier in Nederland. Dus heel tof. Ja. Vanavond, Bakkeveen? Ja, inderdaad. Muziekpodium Bakkeveen. Wordt gezellig. Ja. Ja. Hoe anders was het? Inmiddels ben je natuurlijk wel wat ervaren. Om ineens vanuit een rockband heb je toch een podium, monitoren, je speelt met publiek. En ineens zit je bijvoorbeeld zoals vanavond op een stoel, denk ik, in je eentje. Ja, klopt. Heel klein en heel mooi klein te spelen natuurlijk. Ja, ik zeg niet veel. Ik zeg al genoeg als ik zing, denk ik dan. Ja, maar hoe was dat? Zeker eerst in het begin. Niet heel erg eng? Dat viel mee. Dat is een beetje aanpassen natuurlijk. Maar vanaf dat je bezig zit, ene keer als aan het spelen zetten, weten de meeste muzikanten wel, dan voel je je wel op je plek en dan komt dat goed. Belgisch, Vlaams of is het vooral Engelstalig wat je doet? Het is Engelstalig wat ik doe. Ik ga binnenkort waarschijnlijk ook met Jan Willem Roy hier en daar voor. Oh, dat is gaaf. En ik heb een 5-tal Nederlandstalige nummers ook af. En die worden waarschijnlijk van de zomer opgenomen. Dus. Ja, want ik dacht dat je een soort mix maakte, maar voorlopig nog even Engelstalig dus. Klopt, helemaal waar. Het publiek is stil. Dag dames, welkom. Let je mee vieren. Dit is Dries Bongaerts. Ja, je komt krijg binnen. En hij gaat mooie festjes voor u spelen, dames en heren. Hoe heet het eerste schone liedje? Het eerste lied gaat over geld. En ja, ik zeg het al met zo'n blik. Muzikantengeld? Ja. Nee, niet alleen muzikant, gewoon geld in het algemeen. En vooral keerzijde van de munt, zou ik het zo zeggen. Het lied heet dan ook heel wonderbaarlijk Money. Heel verrassend. Live in Noorderwind. Money, it can buy you anything love cannot gain. How can I deny you a world full of glamour and fame? But don't come to me with your buckets of grief. My heart will have turned into a stone. Why can't you see? There's evil to fight, and you are not crying alone.
it's obvious, as it's always been. Some people just have no shame, stepping on others in the rudest of ways, all to make way in their game, striking their equals with spikes on their feet and then spitting their lies in your face. Believe me, any game will be lost and the money is always to blame. And when your greed will burn all your bridges down, your money can't save you no more. But the consequence of how you run is always standing in front of our door. Wauw, wat een prachtig liedje. Dries Bongaerts. Jong dus in Bakkeveen, in zijn slotplaats. Om kijk te wijzen, muziekpodium Bakkeveen organiseert dat together met de slotplaats. Er zijn nog een paar kaarten. Zo heen op de site. Bel je even, mail even. Misschien kun je er nog kaarten voor krijgen, want dan kun je deze man ontwerken. Prachtig mooie liedjes vestjes. Heb je er nog een? Ja, ik heb er nog wel een paar. Ja, nou graag nog eentje. En dan doen we even een pauze en dan gaan we even andere dingen doen. En dan kom ik wel weer bij je terug hoor. Ik laat je nog niet helemaal gaan. Komt heel goed. Komt heel goed. Welk liedje ga je nu doen? Het volgende nummer dat ik ga spelen is I Came to Love Her. Ja, iets meer het thema liefde. Ja. Money or love. Money or love, ja. Always about the same thing. Het is toch het tweede. Dries Bongaerts, dames en heren. Between a love lost and your own heart to keep, you find that there's not very much you hold on to. A burden sits down on a soul that weeps. How could it come this far? Is it so? That all is lost and you can only go where the flames are high and the pain is low. Now you've been given steady hands to reach out for a life to keep. You must be in too deep, while it's not up to you to decide. Any love is not yours to decline.
it's all okay. Love will come and love may stay. Weight will fall off whenever you try to understand that there's no one to blame. And not all is lost wherever you go. The pain is high, but the flames are low. Now use your steady little hands to reach out for a life to keep. You must be in too deep, while it's not up to you to decide. Any love is not yours to decline. I came to love her and I made her weep. Talk to the angels, but their hands they were tied to. Dankjewel. Fantastisch. Straks doet er nog meer live. En Jong speelt hij dus in Bakkeveen in de slotplaats. En geef ik met het muziekpodium. Wij erbij en dan levert het prachtig mooi optreden. Zo. Precies. Straks terug met Noorderwiel Live. Hi, ik ben Bart. Als TN'er, typische Nederlander, ben ik dol op extra's. Extra's die je echt wat opleveren. Inderdaad, stem van SNS. Zoals die rente op je betaalrekening tot €5.000. Ja, en we hebben tijdelijk nog een extra. Meen je niet? Als je nu overstapt naar SNS betalen, krijg je €50 cadeau. Dus heel veel extra's en een extra. Ja. Nou, dat is een bank die het snapt. Bekijk de actie op snsbank.nl. Heel normaal, SNS. Marktplaats heeft een heel breed autoaanbod. Handig als je toe bent aan verandering. Zoals Jelle, die in een drukke bus besloot dat hij liever in een vuurrode sportauto naar zijn werk wil. Die vond hij nog voor de volgende halte op Marktplaats. En nu gaat hij die bus lachend voorbij. Dus hoe je ook wilt rijden, ga ervoor. Het begint op Marktplaats. Tot en met 17 februari zijn het de Renault Bedrijfswagendagen. De vakman profiteert van extra veel voordeel, oplopend tot wel €5.000 op de Renault Kangoo, Trafiek of Master. Daarnaast ontvangen snelle beslissers tot €750 aan accessoires cadeau. Leasen kan al vanaf €97 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Op Marktplaats vind je altijd een auto die bij je past. Van een particulier of een van de 8000 autobedrijven. Ga ervoor. Het begint op Marktplaats. De zakelijke deals van T-Mobile mag je niet missen. Unlimited zaken doen op het snelste mobiele netwerk van Nederland. Kijk voor alle deals op t-mobile.nl/zakelijke deal. Ze zeggen, je bent zo oud als je je voelt. Dat geldt ook voor je gehoor. Dankzij Beter Horen is mijn hoorfitheid er behoorlijk op vooruit gegaan. Ontdek hoe fit jouw gehoor is tijdens de Hoorfitheid Weken. Doe nu de check op beterhoren.nl. Lekker nieuws! De Hollandse erwtensoep van Aldi is door de Consumentenbond uitgeroepen tot beste uit de test en beste koop.
Volgens het Consumentenpanel en de experts de beste qua kleur, vulling en smaak. Aldi Hollandse erwtensoep met 1 ster beter leven. 800 milliliter voor maar €1,19. Dat wil toch iedereen? Altijd voordeel voor iedereen. Natuurlijk, Aldi. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Azes, nog een liedje jaloer het weer bij Noorderwind live en nou het Nijs. Eerst natuurlijk bij Simone Scheffer. Goedemiddag. Alweer goud met een Fries kroontje op de Olympische Spelen in Zuid-Korea. Esmee Visser won de 5000 meter in Gangneung. De riedster wie beter als de Roemeense Sablikova en treddewaard Horinina uit Rusland. Ja, er is even een storing, dus ik zal even bezieken of het nou goed is. De technicus belt even over het hele verhaal. We bezieken nou de goede dingen te krijgen. Ik begin gewoon op een ei. Alweer goud met een Fries kroontje op de Olympische Spelen in Zuid-Korea. Esmee Visser won de 5000 meter in Gangneung. De riedster wie beter als de Roemeense Sablikova en treddewaard Horinina uit Rusland. De Frieske inbreng in deze gouden medaille komt van de trainer van Esmee. Remmelt Eldering is de coach van de Olympisch kampioenen. Hij is Fries, hij komt van Noordburgum en is oerdonderen troch het goud. En uit de schroeven. Het is onwerkelijk. Het is prachtig, onwerkelijk. Ik zie het stiekem een beetje tocht en helemaal hopen vanzelf, maar dat het echt werkelijk wil is hoe dat zie ik eigenlijk nog niet eens droomt. Maar ja, het is geweldig. En Jorrit Bergsma had zijn zilveren medaille Joet ophellen, maar dacht wel mengde gevoelens. Aan de ene kant is er blied met zijn zilveren plak, maar de teleurstelling zit er ook nog wel wat. Bergsma had juist er wel een feestje vierd met familie en vrienden, maar zij dacht stiekem wel een beetje jaloers te wijzen op de plak van Tetjan Bloemen. Ja, toch nog steeds wel een beetje, teleurgesteld. Dat toch wel een beetje zeer dat ik de titel voor hen heb. Maar ja, uiteindelijk weer erin beter is. Dus uiteindelijk wel tevreden met zilver. De hele discussie over het matchfixingsverhaal van zijn coach Jillet Anema zit Bergsma in de waai, maar hij zei er net het meeste van te witten. Hij bleef erbij dat het een nieuwe tijdstip van publiceren is. De belangrijkste etappewedstrijd voor profhutfietsers in Nederland komt op een eind naar Friesland. Het gaat om de Binkbank Tour, de Jeddere Eneco Tour. In 2015 en 2016 winnen er etappes met begin en eind in Bolzert. Dit hier zal de eerste etappe uiteenzetten op het Jereveen, de sportstad van het noorden. De route zal gaan terug de gemeenten het Jereveen, de Frieske Marren en Zuidwest-Friesland. De eindstreek leidt op een ei in Bolzert. En de gemeente van Acht-Karspelen had justerjoen unaniem voor een nieuw zwembad in Boetenpost stemt. Waar het nieuwe zwembad komt, wordt in april duidelijk. Een van de opties is het parkeerterrein van het joedijstige zwembad de Koepen. Maar omdat hier ik een LPG-station naast leidt, moet er nog wel jongen worden naar de veiligers. De plannen voor het nieuwe zwembad binnen al goed uitpakt voor zwem- en waterpoloclub PWC, want die zeggen het ledental al tanemen. Joen en vannacht is er kans op opklarings. De temperatuur zakt vannacht naar onder 0. Morgen dan wordt het zo'n 6 graden, maar aardig wat zinnen erbij. Eindelijk hebben we een percent een uur. Maar wat nou? Hebben we jou een lijfrentepolis die het oorrint? Dan kun je jou echt terugden bij Vermogensbeheer Friesland. Kom langs of skiljuus. Sjorg op uw website vermogensbeheer.frl. Vermogensbeheer Friesland. Persoonlijk en dichtbij. Als je zonder werk zit of dreigt te zitten, kan de FNV je ondersteunen. Of je nu lid bent of niet. Met goede persoonlijke begeleiding en de juiste trainingen kun je hopelijk snel weer aan de slag. Ga naar het FNV Vakbondshuis bij jou in Leeuwarden. Of kijk op fnv.nl/werken aan werk. FNV. Zo werkt Nederland. Bij Plus kun je nu inslaan en dat is heel veel voor heel weinig. Zoals hakgroenten, diverse varianten, 2 plus 2 gratis. Senseo koffiepads, zak van 36 stuks, 3 voor €8,99. Ook op plus.nl. Ze zeggen, je bent zo oud als je je voelt. Dat geldt ook voor je gehoor. Dankzij Beter Horen is mijn hoorfitheid er behoorlijk op vooruit gegaan. Ontdek hoe fit jouw gehoor is tijdens de Hoorfitheid Weken. Doe nu de check op beterhoren.nl. Omroep Friesland. Noorderwind live.
En nog een lied, Jelloer, te keer bij Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Vanelli zal nog optreden in verband met het festival hier in de Ljout, Montejanne. En we had Dries Bongaerts, die zal jong in Bakkerveer nog optreden. En hij is heel mooi liedje, Veskes jongen. Ik ben even de platenles kwijt. Ik ger het net, nou, we draaien een plaat. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this, darling. You look perfect tonight. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Ed Sheeran en Perfect. Brengt u eens weer bij Vanelli. Straks ik nog Dries Bongaerts hier in de studio. Die doet liedje Veskes. Maar dit is de volledige band die weer stond in hier weer bij elkaar is. Speel ik nou een product werk uit die er een 80 van mij nijwerk inmiddels Scrunelli? Ja, ook nieuw werk. Ja. Ja, nee, noem eens. Dat is net zo goed. Dan moest wel wat liever praten. Zo. Wel heel wat. Ja, graag zelfs. Nou, veel nieuw. We schrijven zelf de nummers. Dus, leuk man.
Hoe gaat dat? Komt toen mijn idee of geen meisje voor aan de steen? Ja, we werken het uit met z'n vieren. Ja. Ik kom wel met iets aan en dan werken we het uit. En is toch een product ideeën te lezen of ontstonden die echt op het laatste moment? Komt net zo veel meer uit, hoor. Nee, beetje low. Ja, hè? Ja. Bist thuis met een instrument bezig? Bist het spelen bewijzen? Ja, dat wel. Dat moet ook wel. Ja. Wie is het bot kwijt qua spelen of bist altijd wel trok in thuis? Nou, dat pak je weer op en dan ga je weer verder. Kijk, ze fietsen. Ik bedoel, maar even het gevoel weer haar maar. Ja, dat vind ik erger als gitaar spelen. Ja, serieus? Ja, fietsen. En nou, je mond je schaaf op het op podium. Ben dat een moment dat je denkt, je doet het echt voor, huppa, inpluggen en rammen? Ja, dat wel. Ja, daar heb ik echt zin aan. Echt een feestje bouwen. Ja. Hoe lang mijn spelen we? Hoe lang mij de set worden? Maar zien, 3 kwartier of zo. Oh, dat is wel lekker. Welk nummer game nodig? Hardake. Een ballad. Hartstikke mooi. Vanelli, live in Noorderwien. So if you wonder why I just can't give you another chance, oh, how can I tell? 'Cause you never understand. Just thinking of you, I loved you all the way, yeah. But my heart just bleeds, and I can't let you go now. How can I ease the heartache? So if you're gonna be friends, instead of walk away now. So if you wonder why I can't give you another chance, oh, how can I tell? 'Cause I never understand. Remember the days we had together, but the love we shared, it couldn't last forever. Oh, how can I ease the heartache? Or should we be just friends instead of walk away now? Prachtig. Vanelli, straks doen ze nog een nummer hier live in de studio. Dus
Blijf lekker hingen, jongens. Ik kom straks weer bij een brom. Maar ik ken nog een keer naar Dries Bongaerts. Hij komt uit Antwerpen, om correct te wezen. België dus. En jong speelt er in Bakkeveen. Solo. Vaak ook een paar met zijn band, maar in dit geval echt wel met zijn solo. In verband met het album For the Light in Die Hard. Ja. Wat is het verschil met De Hard? Ik bedoel, is het gewoon een... De oude schrijfwijze of de oude zegswijze. Ja. En ik vind die toch meestal mooier. Ja. Oké, een beetje meer spelen dus. Ja, een beetje speling zo. Ja. Ja, grappig man. Begon het ooit solo thuis met de gitaar? Of was het toch eerst de band waar je echt mee begon? Het is toch altijd solo begonnen thuis, ja. Met de gitaar, een beetje liedjes zingen. Vooral Bob Dylan dan in de tijd. En dan al gauw kwam iemand tegen in de straten van Antwerpen. En dan een band begonnen, ja. Van het een komt het ander. Hè? Ja, zo is dat. Ja. Solo en band, makkelijk te combineren? Of moet je straks op een gegeven moment toch een keer gaan kiezen? Valt goed mee. Valt goed mee voorlopig, omdat ik heb vorig jaar de tijd genomen voor echt solo bezig te zijn. En het laatste album dateert van de band van 2015. Dus we hebben toch even stilgelegen. Nog wel een beetje optredens gehad. Maar, en die volgende plaat zal nu in september uitkomen. Dus dan zullen we zien hoe druk het wordt, Willem. Solo is ook echt solo voor jou? Ik bedoel, als je bijvoorbeeld de studio in gaat en opnames, dat je denkt, ik maak hem ook echt puur alleen? Of heb je er dan nog andere muzikanten bij? Ik heb er voor deze plaat een drummer en een contrabassist voorbij genomen. En die spelen met mij ook op de grotere locaties, cultureel centra en dergelijke. Spelen die mee om mij een beetje te versterken. Ja. Dan begin ik meestal ook nog wel een half uurtje alleen. Dan komen zij daarna bij. Ja. Vanavond solo in Bakkeveen. Ja, zo is het. In de slotplaats. Ben er wat kaarten voor en heb je nog één nummer doen. Welke ga je doen als laatste? Het laatste nummer heet Jessie en staat ook op die plaat. En gaat eigenlijk een beetje over... het wordt er niet vrolijker op. Jongens en meisjes. Gaat over een beetje emotionele chantage in een relatie. Dreigen met zelfmoord, wat eigenlijk echt niet door de beugel kan. Dries Bongaerts. Jessie came home one morning, found her husband asleep. She thought it was the time to leave this world behind. Was it truly? Filled the bath up and slowly went into a deep sleep. And on the bathroom floor, an empty bottle and nothing more for him to hold on to. A couple of hours later, Jessie's husband awoke, not to find her beside him. Went into the hallway and called her name. Didn't get a response, and so he called again. He opened up the bathroom door. Left her love behind, together with a note that she had signed. My dear, you are so brave, but I had to go away. Good luck to you. Slowly started to cry. He felt the blood run through his eyes. Went back into the bedroom with one thing left to do. There was a loud noise.
After the loud noise, a short silence was broken by a sound of 2 drops of water falling on the ground, followed by a sudden splash of water in the air. Nobody there to realize it was just another scare. Yeah, a few minutes after her husband took his life, Jessie awoke. Piekenvel, kippenvel, dankjewel. Prachtig mooie liedjes. We gaan doorgaan solo. Vanavond in Bakkeveen in ieder geval. Heel veel succes daar. Dankjewel. En succes met de band ook. En ik hoop je weer eens te treffen hier in de studio. Ik denk dat wel. Het is je te leuk. Deal. Dries Bongaerts, dames en heren. Bakkeveen dus en live te bewonderen in der. Van Ellie, morgen op dat festival in Theater Schaaf. Dames en heren, nog even hier noemen door voor het weekend. Even een beetje, een beetje rock'n'roll eruit. Van Ellie, hoe heet het nummer? All Talking About You. Oké, dit weer weer live. Dit is Van Ellie. Dakaro! Ze zeggen, je bent zo oud als je je voelt. Dat geldt ook voor je gehoor. Dankzij Beter Horen is mijn hoorfitheid er behoorlijk op vooruit gegaan. Ontdek hoe fit jouw gehoor is tijdens de Hoorfitheid Weken. Doe nu de check op beterhoren.nl. De Renault Talisman. Opvallend dankzij het elegante design en zijn rijke uitrusting. 4Control Vierwielbesturing en Multisense zorgen voor een unieke rijbeleving.
Bovendien krijg je nu een upgrade naar automaat cadeau. De Talisman is tijdelijk direct uit voorraad leverbaar. En leasen kan al vanaf €649 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Specsavers Hoormiete 4. Bij Specsavers krijg je toch oude modellen? Of slechte kwaliteit hoortoestellen? Nou, door samen te werken met marktleiders in hoortechnologie hebben wij altijd de laatste modellen die voldoen aan de strenge eisen van zorgverzekeraars. Er zijn veel mythes over onze hoorzorg. Het echte verhaal vindt u op specsavers.nl/mythes. Nu bij Aldi, Weekend Highlights. Bijvoorbeeld sappige beenham met 1 ster beter leven, circa 500 gram voor €3,49. Wie wil dat nou niet? Lekker! En Ariel vloeibaar wasmiddel, wit of kleur 3,25 liter voor maar €7,99. Dat wil toch iedereen? Check! Altijd voordeel voor iedereen. Aldi Weekend Highlights van vrijdag tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. Er zijn veel mythes over onze hoorzorg. Het echte verhaal vindt u op specsavers.nl/mythes. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oostemt op dij. 4 uur, Ewout de Jong met het NOS-journaal. De marechaussee heeft op Schiphol 2 jihadverdachten aangehouden. Het zijn 2 mannen van 29 uit Rotterdam die in Syrië zouden hebben deelgenomen aan de gewapende strijd. De 2 mannen hebben zichzelf kort geleden gemeld bij het Nederlandse consulaat in Istanbul. Ze werden door de Turkse politie aangehouden en op het vliegtuig naar Nederland gezet. Er loopt in Nederland al een strafzaak tegen de mannen. Het OM had ze desnoods bij verstek willen veroordelen. Vanwege de brexit heeft Nederland honderden nieuwe douanemedewerkers nodig. Volgens staatssecretaris Snel moeten er tussen de 750 en 930 extra mensen komen, omdat Nederland er een nieuwe buitengrens bij krijgt. Er zijn ook nieuwe gebouwen en technische voorzieningen nodig. Snel wil niet wachten tot het Verenigd Koninkrijk daadwerkelijk uit de Europese Unie weg is. Volgende week gaan de eerste vacatures voor de douane de deur uit. In het hart van het Groningse aardbevingsgebied moeten zeker 3000 panden worden versterkt. Dat staat in de nieuwe kwartaalrapportage van de Nationaal Coördinator Groningen. Tot nu toe zijn 6.500 panden geïnspecteerd. De gebouwen die versterkt moeten worden staan in onder meer Appingedam, Loppersum, Ten Post en Winneweer. De Nationaal Coördinator Groningen heeft 1500 versterkingsadviezen met bewoners besproken. En samen moeten ze dan tot een plan van aanpak komen. Tegen een vrouw van 24 uit Arnhem is 90 dagen cel of 180 uur werkstraf geëist voor het doodrijden van een bejaarde vrouw. De jonge vrouw reed de vrouw van 83 in Velp aan toen ze al fietsend druk was met haar telefoon. Volgens de verdachte liep de vrouw ineens met haar rollator het fietspad op. De fietser lette niet op omdat ze haar telefoon aan het opbergen was. De aangereden vrouw overleed 2 dagen later aan haar verwondingen. Het weer, vanmiddag zon en stapelwolken. In het noorden kans op een bui. Het is 6 tot 9 graden. Vanavond neemt de bewolking toe, maar het blijft droog. Minima vannacht rond het vriespunt. Morgen ook droog en zonnig. Dit was het NOS Journaal. Dankjewel, dadelijk verder hier bij Omroep Friesland bij Wijstra op Wij. Er is muziek van OMD, maar ook van Camilla Cabello. Het waar van Piet Pauwersma komt er aan. En er leidt weer een zet hem op moeds van die kleer. Vanmiddag in het slotstik. Dat alweer ontzijzoeren in Wijstra op Wij. Ontdek de meest dwarsome warmtebronnen van je huis. De Tichelkachel. Een houtstookte kachel die tegen brandt en een libbe lang meegiet. Voor het eeg is het ek mooi, want een Tichelkachel is uniek, stijlvol en past in alle interieurs. Tichelkachelwarmte, dat is lekkere warmte. Jo wollen, nee weeroos. Kom naar de showroom van Tichelaar Tegelkachels op het Jerevingen. Of sjog op tichelkachels.nl. Jij wilt toch ook studeren in de leukste studentenstad van Nederland? Bezoek daarom de open dag van de Hanze Hogeschool Groningen. Zaterdag van 10 tot 4. Ontdek welke studie bij jou past. Meld je aan op hanze.nl/opendag. Hanze Hogeschool Groningen. Tot zaterdag! Tot en met 17 februari zijn het de Renault Bedrijfswagendagen. De vakman profiteert van extra veel voordeel, oplopend tot wel €5.000 op de Renault Kangoo, Trafiek of Master. Daarnaast ontvangen snelle beslissers tot €750 aan accessoires cadeau. Leasen kan al vanaf €97 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Zaterdag, open dag, Hanze Hogeschool Groningen. Meld je aan op hanze.nl/opendag. Wijstra op Waai. Harm Wijstra.
is precies 4 minuten nu 4 Wijstra op wij van deze 16 februari 2018. Ik neem die mij richting Seizoeren. Actievierders van Greenpeace die blokkeren nog heel tijd een boorplatform op Schiermonnikoog. Onze 4 actievoerders die zich aan het boorplatform hebben vastgemaakt, die zitten nog steeds op hun plek. En die hebben ook de intentie om daar te blijven totdat het bedrijf toezegt daar niet te gaan boren. Ja, dat zei Greenpeace. In Tusken had de politie al 3 mensen oppakt. Dadelijks hebben hoe het precies al hier zit op dit stuit. En alweer een gouden medaille op de Olympische Spelen van Nederland. Op een nijien met een Friesk randje. Het is onwerkelijk. Het is prachtig. Onwerkelijk. En dat winnen we van Remmelt Eldering. Hij is de coach van Esmee Visser die dat goud pakte joert. Eerst is hier het waar in het kwad. Piet Paulusma. En dan hebben we de zinnen erbij op het stuitje hier in Haas. Een blauwe loft, een mooie ondergang van de zinnen. Zometeen, dus we kunnen weer prachtige foto's maken. Maar dat betekent dat we een heldere nacht meer gaan. Eerst. En daarna komt de mist. Temperatuur min 2, min 3 graden. Kans op gleddens en min zicht. Maar meer oer het waar ik voor takkenmieke oer heel hoor. Die eerste kieler rakker valt als dit in een smaak. En dan vergas op mijn hoes. De vieze klimmer rukt en dan nog even in de douche. Want het weekend dat zal beginnen. En begint was er alles heen. Harm Wijstra. Wijstra op wij. Oostend op dij. Hartstikke idee. Dat kennen we net mooi. En mooi zo doorgaan. Geweldig, geweldig. Havana, ooh, na, na. Hey. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. Hey. He took me back to East Atlanta, na, na, na. All of my heart is in Havana. Hey. There's something about his manners. Havana, ooh, na. He didn't walk up with that, how you doing? When he came in, he said there's a lot of girls I can do it, but I can't with that. Do him forever in a minute. That's on my night. And Papa says he got Milo in him. He got me feeling like ooh. I knew it when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like ooh. And then I had to tell him I had to go. Oh na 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 na. Havana, ooh na na. Half of my heart is in Havana, ooh na na. He took me back to East Atlanta, na na na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, ooh na na. Jeffrey just graduated fresh on campus. Fresh out East Atlanta with no mountains down. Fresh out East Atlanta, up on board like a traffic jam. Man, I was quick to pay that girl like Uncle Sam. He go, hey, take it on me. Hey, shout it craving on me, get the beating on me, on me. She waited on me, yeah, well, shout it caking on me, got the bacon on me. This is history and I'm making on me. Point blank, close range, that feed. If it goes $1 million, that's me. I was getting moolah, baby. Havana, ooh na na. Half of my heart is in Havana, ooh na na. He took me back to East Atlanta, na na na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, ooh na na. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Take me back.
Camila Cabello en Young Thug en Havana. De eigenaar van het boorplatform bij Schiermonnikoog, dat bezet werd door actievierders van Greenpeace, die had onjef te dienen. De situatie is onverantwoord, zeggen ze. Juist ermee koest ik hier in Wijsterwijk om een 4 actievierders van Greenpeace aan boord. Ze binnen van eerst net van doel om voor te gaan. Mijke Rijksen die is van Greenpeace. Een goedemiddag. Mevrouw Rijksen net. Dus zullen we zien of we daar wat onverhoord kennen. Dat zou makkelijk wezen, want dan kunnen we de actuele situatie daar op Schiermonnikoog bij het boorplatform dus van Greenpeace. Daar is onjef die door de eigenaar van dat boorplatform. En als het goed is, hebben wij nou mevrouw Rijksen van Greenpeace aan de telefoon. Goedemiddag. Goedemiddag. Wat is de actuele situatie daar bij Schiermonnikoog? Ja, ik heb net even gebeld met ons zeilschip dat vlakbij het platform ligt. En de laatste situatie is dat onze actievoerders nog steeds aan het boorplatform hangen. En dat zij momenteel ons spandoek daar omhoog proberen te krijgen. Dat is eerder helaas niet gelukt door de sterke wind. Maar we hopen vandaag alsnog een mooie banner uit te rollen met erop heel groot 'Vier je weg' en 'Van gas los'. Nou zegt de eigenaar van het boorplatform, het is een onverantwoorde situatie. Wij gaan aangifte doen tegen Greenpeace. Wat is jullie reactie daarop? Nou, het is geen onverantwoorde situatie van onze kant. Wij doen al onze acties veilig en geweldloos. Dat staat altijd voorop bij ons. Wij vinden het heel onverantwoord wat Hanzo Hydrocarbons doet om in deze tijd te boren naar nieuwe gasvelden. Terwijl we weten om klimaatverandering tegen te gaan dat we die bestaande gasvoorraden en fossiele voorraden in de grond moeten laten. Dus wij vinden dat dit bedrijf heel onverantwoord bezig is. Ook door de bewoners zo kort van tevoren in te lichten, dat vinden we echt geen stijl. Dus wij voelen ons zeer gerechtvaardigd om deze actie op een zeer veilige manier uit te voeren. Nou zegt het bedrijf Hansa, wij respecteren het standpunt van Greenpeace, maar we kunnen niet accepteren dat zij en de actievoerders zelf anderen en zichzelf in gevaar brengen. Maar jullie zeggen van er is geen gevaar? Nee, er is geen gevaar. Onze klimmers, onze actievoerders zijn allemaal getrainde professionals die heel goed weten wat ze aan het doen zijn. En ja, zoals ik zei, staat veiligheid echt altijd voorop bij ons. Dus nee hoor, dat is absoluut een veilige situatie. Daar hebben we Hansa Hydrocarbons ook over ingelicht. Dus er wordt niemand in gevaar gebracht. Zolang zij geen boringen gaan doen, blijven wij daar zitten. Hoe lang kan dat duren? We hebben genoeg voorraden bij ons om het een tijd uit te houden. Dus dat hangt helemaal af van wanneer Hansa Hydrocarbons zegt dat ze deze boring niet door laten gaan. We willen heel graag met hen om de tafel en ook dat ze met de lokale bewoners om tafel gaan die ook tegen deze boringen zijn. En dat ze voor die tijd de boringen opschorten. U zegt een tijd hebben wij wel proviant bij ons. Moet ik dan denken dat die mensen daar het hele weekend nog gaan zitten? Ja, dat is zeker goed mogelijk. Ja, absoluut. Eerder zijn er ook al mensen van Greenpeace opgepakt in de haven van Lauwersoog. Hoe denken jullie daarover? Ja, dat klopt. We hebben dus ons zeilschip ligt vlakbij het boorplatform. Daar hebben we ook actievoerders op zitten. Daar waren een paar mensen niet zo lekker geworden en die wilden we heel graag aan wal brengen. En die komen hier trouwens net binnengelopen, want ze zijn net vrijgelaten. Dus die zijn opgewacht toen ze hier aan wal kwamen door de politie en gearresteerd, maar nu gelijk weer vrijgelaten omdat er geen reden was om ze vast te houden. Dat is dus de laatste stand van zaken, dat ze weer op vrije voeten zijn. We volgen de ontwikkelingen daar op Schiermonnikoog bij het boorplatform. Mevrouw, op dit moment dank je wel voor de toelichting. Ja hoor, graag gedaan en bedankt voor de steun. Mijke Rijksen, wie dat zij is van Greenpeace. De actie daar bij Schiermonnikoog nog hield die dwaande. En ze kunnen nog wel even zitten blijven, de actievierders daar. Ze had dus nou een spandoek in om haar standpunt gong bij te zetten. Nou goed, dadelijks meer in Wijstra op bij Oer. Die gouden medaille joert van Esmee Visser. Want er zit toch wel een echt mooi Fries grandje aan. Harm Wijstra. Wijstra op Wai. Het programma om uit thuis te komen.
Orchestral Maneuvers in the Dark. En Forever Live and Die. Uit de jaren 80 wie die muziek. Pyeongchang 2018. De Olympische Winterspelen bij Omroep Friesland. Wat een prachtige gouden medaille pakte Nederland Joet op de Olympische Spelen in Zuid-Korea. Esmee Visser die won de 4000 meter in Gangneung. De ritser die wie beter als de Tsjechische Sablikova en treddewaard Horinina uit Rusland. De Frieske inbrenging deze gouden medaille. Want die eerder die komt van de trainer van Esmee Visser. Dat is Remmelt Eldering. Hij is de coach van de Olympisch kampioenen. Het is haast net al Johan. En hij is Fries, komt van Noordburgum. In de volksmond lijkt wel Burgerheide zijn. En hij is Oerdonderen, toch het goud. En uit de Schroeven vertelde hij nieuwsgierig aan mijn collega Simone Scheffer. Ja, het is onwerkelijk. Het is prachtig. Onwerkelijk. Ik zie het stiekem een beetje tocht en helemaal hopen zelf. Maar dat het echt werkelijk wil is hoe dat zie ik eigenlijk nog niet eens droomt. Maar ja, het is geweldig. Ja. Hoe heeft de rit van Esmee en vooral ik de ritten daarna belibben? Nou, de rit van Esmee zelf die ik wel aardig in de holle hoe ik eerst hoor. En ik ben redelijk rustig. We gingen al wat gesprekken aan. Ik ben met het OKT, met het Olympische kwalificatietoernooi, ben ik al een stukje meer zenuwachtig. Ik kijk wat gekker op het ijs, dus ik ga me nog een beetje inhouden. En de ritten daarna, ik hier wel het idee dat het genoeg is. Zo alleen, ja, je bent althans aan Sablikova toch wel een beetje versneld in haar rit en dat is toch wel een beetje spannend. Het is genoeg. Het is eigenlijk makkelijk genoeg. Geweldig. En wat gebeurt er daarna? Ja, ik moest een beetje, ik ging wat wetterige eetjes, ik moest een foto doen, ik mee op een reg, een interview, is mee moest interviewen, toch de interviews, hoe kan dit, wat hij hem dien, et cetera. Wat hij hem dien? Ja, wij goud hellen. Het is heel onwerkelijk nog, ik besef het nog niet helemaal, maar ik zie nou echt wel een boeten. Heel koud, ik zit in de bus om te zien. Maar ik zal straks het feest nog niet in en dan zullen we wel beleven. Ja, vertel even, hoe lang bist je coach van Esmee? Ik ben sinds maart coach van haar. Al aan de maart. Dus nog net zo heel lang. Net lang. En wat heeft dien dat zij op het moment dat ze pieken moest, piekte? Het wel wat meer futten in Ierden. En ons succes, daar kleven we meerdere handen aan. En wij hebben een heel goed team. Wij hebben het relaxed handen bij een andere. Wij hebben de voorwaarden weer hartstikke goed. En het weer misschien net al je luxe. Alleen de voorwaarden hebben we heel goed gecreëerd. En daardoor hebben we wel een heel ontspannen in het taal leven kennen. En een hele goede prestatie leveren kennen. Ja. Heeft een enig idee wat er op die A komt? No? Nee. Ik ben blij dat ik even met een bekende praat. Ja, dat is al fijn. Gewoon weer in het Fries. Aanst in het Engels en in het Duits en in het Frans. Ja, nou, het Frans dat geeft me net zo goed aan, denk ik. Okay. Maar we hadden er beide geen idee van. Ik kreeg Esmee die een persconferentie. En hier kan ik nog nooit meemaken, maar mijn haar is daar al in mij. Maar het is geweldig. Het is super. We willen het mooi op je zaal komen en in je zinnen komen. Zijt Remmelt Eldering van Noordburgum. Het is een meerkegeliek. Het verhaal van Esmee Visser. Zij won de gouden medaille op de 4 kilometer Joets op de Olympische Spelen in Zuid-Korea. De Oeral Thuis, het Jouster scootje, maakt op zoek naar een nieuwe skipper, Dirk-Jan Rijenga, die jouwt het helmhout uit handen. De tijd, energie en motivatie is op jeder deze mannen. Er stappen al 3 orenbemanningsleden van de Jousters op. Aan de telefoon is Dirk-Jan. Goeiemiddag. Goeiemiddag. Ik zeg de tijd, energie en motivatie binnenop. Lees dat eens uit, Dirk-Jan. Ja, dat is misschien wel de beste omschrijving. Ik ben nu 11 jaar skipper op het Jouster scootje en dat heb ik altijd met een hele hoop plezier dien. Ja, en als je dan op een gegeven moment voor jezelf alles op een rij zetten en dan zorgen wat er gebeurd is ouder aan het tiert en wat er allemaal weer gebeuren moet om het scootje snel varen te laten. Ja, dan denk ik dat ik op dit moment net de juiste persoon ben om dat bij die ouderen te doen. Je bent nog een relatief jonge skipper, Dirk-Jan, maar je rent eigenlijk al heel skof mij in eerst. Dat komt ook omdat een scootje familie komt vanzelfs. Maar toen zei wat er de ouder aan het tiert gebeurd is. Deelt direct mij op de perikelen van Aron Simmer? Gaat die mij spelen? Ja, die gaat zeker mij spelen en dat is net de hoofdreden geweest, hè? Want dat zou wezen wie dan hier vorig jaar wel ermee ophouden. Maar nee, het is een optelsom van we hebben bijna naar je ploeg op starten matten.
de zaken van vorig jaar. Ik had druk op mijn werk. En op een gegeven moment zie je dan in de spiegel en dan begin je zelfs te denken van, zou het na 11 uur net 10 worden, om eens wat oors te doen. Nou, eerst denk je dan van, doe even normaal. Ja. En als je daar dan wat vaker hoe naar denkt, dan vormt het zich op een gegeven moment. Ja. Maar zielen zit daar in het bloed. Hoezeer docht toch echt zo'n besluit? Ja, het zielen is natuurlijk een superleuk spultje en het scooterzielen is hartstikke mooi. En dat veroordeelt van mij net, ik zat volg in bloeien. Maar voor nou even net, voor nou even de handrem erop, even tijd van mezelf, even wat oors. Voor nou even net, zei je, dus als ik die woorden zei jij, dat komst, dat is het eer. Ja, kan een periode wezen, waarom komst? Nou, dus zei zelfs, joh, ik ben nog net zo hard, ik ben nog maar krek 40 worden. Wie dan nooit wat er op je paard komt, nou, dat is mij het hele leven zo en dat is ik maar dit spultje zo. Dat, daar ken ik nog net op voor u erin. Van nou vind ik het even goed zo, heb ik er vrede mee en wat dus de toekomst brengt, Besluit is nou een Dijne Boeten, Dirk-Jan. Wat zijn de reacties die bij Dij komen? Verschillend. Sommige bemanningsleden die ben verrast, sommigen net. Over het algemeen, uit mijn familie en vriendengroep, hele positieve reacties. En die snappen het besluit wel en daar ben ik heel blij mee. Tiert energie en motivatie binnenop en dan houdt het een keer op. En dan mag je misschien ook wel even om jezelf denken. Dirk-Jan Rijenga, dankjewel voor de taaljochting. Graag gedaan. Omroep Friesland. Omroep Friesland. Dit is muziek van Lady Antebellum. Dit is Need You Now om 4 minuten voor 4:30 bij Omroep Friesland. In Wijstra op Wij. Picture perfect memories scattered all around the floor. Reaching for the phone 'cause I can't fight it anymore. And I wonder if I ever cross your mind. For me it happens all the time. It's a 1:15. I'm all alone and I need you now. Said I wouldn't call, but I lost all control and I need you now. And I don't know how I can do without. I just need you now. Another shot of whiskey, can't stop looking at the door. Wishing you come sweeping in the way you did before. And I wonder if I ever cross your mind. For me it happens all the time. It's a
Antebellum en I Need You Now. Het is 12 minuten van jou 4. Ze zitten ook nog op de redactie, maar dadelijk is ze hier op de radio. Ik had toen Simone Skeffer en dan vertelt ze het laatste nieuws uit Friesland. Heb je stamppot voor mij? Verse groenten erbij. Ja, het zijn weer stampotweken. Bij Lidl. Kies voor Beter Leven chipolata worstjes. 2 pakken van 300 gram voor maar €3,50. En Beter Leven slagersrookworst. 280 gram voor maar €1,99. Dat maakt me zo blij. Lidl, de hoogste kwaliteit voor de laagste prijs. Kijk, met Bolderman. 4 of 5 dagen geheel verzorgd naar de lichtstad Parijs vanaf €99. Bolderman, voor stedentrips en alle andere fantastische reizen. Aanbetaling niet verplicht. Kijk op bolderman.nl. Deze week ook bij de beste supermarkt in groente en fruit. Zoete aardappelen per kist van 1,5 kilo €1,99. En verse flespompoen per stuk voor maar 99 cent. Lidl. Psst, romanticus. Bij Xenos krijg je nu bij alle rustieke kaarsen 2 + 1 gratis. Als dat geen brandende liefde is. Kom samen naar de winkel of kijk online. Maak er iets extra's van. Xenos. Lagere hypotheekrente? Dat kan. Maak een afspraak voor een oriënterend gesprek bij uw Van Brugge adviesgroepadviseur in de buurt. vanbrugge.nl/afspraak of bel 0800 1800. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Het is precies 3:30 en ze is in de studio, mensen. Simone Skeffer. Dravend en vlenend, maar ik ben er. De Flying Frisian, zei ze maar. Het nice, hè? Ja. Kom los. Ja, we hebben kregen al wat langer gehad, maar alweer goud met een Friesk randje op de Olympische Spelen in Zuid-Korea. Esmee Visser won de 5000 meter in Gangneung. Ze wie beter als de Tsjechische Sablikova en de treddewaard Voronina uit Rusland. De Frieske inbreng in deze gouden medaille komt van de trainer van Esmee. Remmelt Eldering is de coach van de Olympisch kampioenen. Hij is Fries, komt van Noordburgum en is oerdonderen troch het goud. Het is onwerkelijk. Het is prachtig, onwerkelijk. Ik zie het stiekem een beetje tocht en helemaal hopen vanzelf, maar dat het echt werkelijk kunt worden zo, dat zie ik eigenlijk nog niet eens droomt. Maar ja, het is geweldig. Jorrit Bergsma had zijn zilveren medaille joet ophellen, maar dat is wel mingde gevoelens. Aan de ene kant is er blied met zijn zilveren plak, maar de teleurstelling zit er ook nog wel wat. Bergsma had juist er wel een feestje viert met de familie en vrienden, maar zei het toch stiekem wel een beetje jaloers te wezen op de plak van Tetjan Bloemen. Ja, toch nog steeds wel een beetje, teleurgesteld. Dat toch wel een beetje zeer dat ik de titel verlen. Maar ja, uiteindelijk weer erin beter is. Dus uiteindelijk wel tevreden met zilver. En het volgende nice. De Frieske burgemeester van de gemeente Stadskanaal, Boukje Galema, had ontslagnaam. Galema, haar vrienden mannen als ziek melden nadat ze botste met de leden in de rie van Stadskanaal. Om haar zoens botteleien had onder het skeel jouwt ze no de bruideroon. Boukje Galema wie jedder van 2004 en 2009 burgemeester van Vlieland. Daarvoor wie ze uitnamen van de VVD lid van de provinciale steden in Friesland. Galema had in totaal 8,5 jaar burgemeester West in Stadskanaal. En de belangrijkste etappenwedstrijd voor profhutfietsers in Nederland komt op een eind naar Friesland. Het gaat om de Binkbank Tour, de jerdere Eneco Tour. In 2015 en 2016 wien er etappes met begin en eind in Bolzet. Dit hier zal de eerste etappe uiteenzetten op het Jereveen. De route zal gaan door de gemeenten Jereveen, de Frieske Marren en Zuidwest-Friesland. En de eindstreek leidt op een ei in Bolzet. Mooi. That's it. Ja. Dat wie het. Jorrit Bergsma, Jerwaans, wie het weidiger, hè? Zeker. Ja. Dankjewel, Simone. We horen meer nice en meer nice kun je altijd vinden in de app van de Omroep en op omroepfriesland.nl. Ontdek de meest dwarsome warmtebronnen van je hoes. De Tichelkachel. Een houtstookte kachel die tegen brandt en een libbe lang meegiet. Voor het eeg is het echt mooi, want een Tichelkachel is uniek, stijlvol en past in alle interieurs. Tichelkachelwarmte, dat is lekkere warmte. Jo wollen meer weeroos. Kom naar de showroom van Tichelaar Tegelkachels op het Jereveen. Of sjog op tichelkachels.nl.
50PLUS voordeel bij Specsavers. Bent u 50 jaar of ouder? Dan krijgt u bij Specsavers tijdelijk 40% korting op elke complete bril. Dus ook op onze nieuwe collectie. Kom nu naar Specsavers. Weekacties bij Aldi. Bijvoorbeeld 4 verse haringen met MSC-keurmerk voor €2,49. Wie wil dat nou niet? Nou, dat is geen geld. Altijd voordeel voor iedereen. Weekacties bij Aldi. Tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. De Renault Talisman. Opvallend dankzij het elegante design en zijn rijke uitrusting. 4Control Vierwielbesturing en Multisense zorgen voor een unieke rijbeleving. Bovendien krijg je nu een upgrade naar automaat cadeau. De Talisman is tijdelijk direct uit voorraad leverbaar. En leasen kan al vanaf €649 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Vanaf nu een mix van pure, witte en melkchocolade-eitjes 1 kilo van €4,99 voor €3,99. Natuurlijk, Aldi. Het is weer sale bij Vrijbuiter. Met kortingen tot wel 70%. Nieuwe outdoorkleding nodig? Kom nu langs bij Vrijbuiter. Of ga naar vrijbuiter.nl. Harm Wijstra. Wijstra op Waai. Het is nou 4 minuten over 4:30. Dadelijk zien we vooruit op de wedstrijd van Cambuur. Zij spelen joen in Waalwijk tegen RKC. Dat verderop in het programma. Eerst zorgen we met Piet Paulusma in het waar. Goedemiddag Piet. Goedemiddag Harm. Ik zie je daar het uit in Ljouw. Dat sinds je nog mooi. Ja, fantastisch. Best wel een hele mooie dag. Er weer niet zijn wat meer bewolking van zee. Maar dat ontstiert in dit soort, maar dit waartype. Maar verder is het natuurlijk geweldig waar. En dan kun je gewoon zeggen van nou, hele noffelijke dag. En de temperaturen binnen zijn uitkomen om bij de 6 graden heen. Dus dat is nog een aardige temperatuur eigenlijk. Als we het hebben over de temperaturen voor de komende tijd, dan gaan die in de nachten onder 0. Hoe daar nog boven 0. En hoe het takemieke uitkomt, eerst maar eens even naar de kwarte termijn. Eerst maar eens even naar nou, straks, joen, vannacht en het weekend. Nou straks, ja, een prachtige ondergang van de zinnen. De kinderen zijn wat bewolking komen van de zee, maar er is ik ben flink opkledings, net volle wien. Temperatuur min 2, min 3. Kans op dampbaar of mist. En dat betekent dat ik een mooie waskalk kom voor min zicht, betiden, terug mist en kans op glijdens. Meneer, hetzelfde verhaal, kans op mist, glijdens. Hoe daar geregeld zinnen. Vooral in de midden, want in de maand kan die mist, mocht er mist wijzen, het nog wel wat langer volhouden. Hoe daar is een 6 graden. En dan een matige wind, zuidelijke richting. In de nacht weer min 2, min 3. Snijn, ik zijn 4, 6 graden. Matige wind uit het zuiden. De bewolking komt meer opzetten naar eerst zinnen. En dan in de joentijd of in de nacht wat rein of wat sneeuw. En dat rein of sneeuw waar, dat hebben we dan niet op manje. Maar een temperatuur om bij de 4 of de 4 graden heen. In de nacht ligt de frost. Deze maandje. In de nacht min 3 en min 5. En hoe daar zijn 3 of 4 graden in de plus. It's too hard to sleep. I got the sheets on the floor, nothing on me. And I can't take it no more, it's 100 degrees. I got 1 foot out the door, where are my keys? 'Cause I gotta leave, yeah, in the back of the cab. I took the drive ahead of time, get me the fast. I got your body on my mind, I want it bad. Ooh, just the thought of you gets me so high, so high. Girl, you the one I want to hold it. And if you want me, girl, you got me. There's nothing I know I wouldn't do, just to get up next to you. Girl, you the one I want to hold it. And if you want me, girl, you got me. There's nothing I know I wouldn't do, just to get up next to you. Just to get up next to you. You open the door, wearing nothing but a smile, fell to the floor. And you
gets me so high, so high. Girl, you're the one I want to own it. And if you want me, girl, you got me. There's nothing I know I wouldn't do, just to get up next to you. Girl, you're the one I want to own it. And if you want me, girl, you got me. There's nothing I know I wouldn't do, just to get up next to you. I would do anything just to get up next to you. Anything and everything just to get up next to you. Baby, just to get up next to you. Jason Derulo en Want to Want Me. Wijstra op waar. Het skippershoes in Terhenne is waarom. Net dat het echt voort weer, maar de naam wel om het horecabedrijf omdoopt weer de Harbour Club. Ja, dat is een mooie Engelse naam, maar van Utah is het weer gewoon het skippershoes. Vanmiddag is de officiële opening en verslagjouwer René Koster die had al even weg. Midje René. Goedemiddag Harm. Is het alleen de naam die het verhoren is? Nee, er is wel volle meer verhoren. In de bedrijfsvoering is het in het oor verhoren, maar ik in zeg maar, de ambitie. Ik denk dat je daar het beste in omschreeuwen kennen. Van, ze willen echt een soort skippershoes 2.0 worden. Althans, die indruk kregen toen ik praatte met de jonge ondernemer die erachter zit. Dat is Suzanne Kloosterman. Ik hoop het wel, ja zeker. Ik heb wel heel veel zin om het schippershuis, waarvan ik heb gehoord met veel leven en leven in de brouwerij, om dat terug te brengen hier in Terherne. Want je hebt hier ook gewerkt toen het onder de oude naam actief was. Is het ineens een heel ander bedrijf geworden? De bedrijfsvoering is wel veranderd. We hebben een nieuwe chefkok aangenomen, waar ik heel blij mee ben, Bene de Leeuw. Daarnaast heb ik een nieuwe bedrijfsleidster voor het hotel aangenomen. Dat is mede doordat wij ook een trouwlocatie hebben, waardoor we veel mensen en een goed team nodig hebben. En wat is de ambitie? De ambitie? Met de Tjerk is die eigenlijk al behaald. Althans, die willen nog wel... Dat is zeg maar de trouwlocatie die verkozen is tot de mooiste van Friesland? Klopt, ja. Ja, nummer 1 trouwlocatie of populairste trouwlocatie van Friesland. En het zou leuk zijn als het schippershuis ook net zo populair wordt als de Tjerken. Ja. Aan de andere kant draagt natuurlijk het schippershuis ook een stuk historie met zich mee. Valt dat te verenigen? Ik ken het stukje historie, ik heb het gehoord en ik weet niet of het goed is of slecht, maar men praat nog steeds over het schippershuis. Dus ik hoop gewoon dat positieve wat er in het schippershuis was, dat dat gewoon terugkomt. Wat is de belangrijkste verandering die jij doorvoert? Ik denk het stabiele team en ook de stabiele openingstijden en de constante kwaliteit die ik graag wil gaan bieden. Plus dat ik het toegankelijk wil maken voor iedereen. En moeten we dat dan toch invullen als echt een seizoensbedrijf, wat in de winter voornamelijk gesloten is? Ik denk dat we er niet onderuit komen in de zin van drukte van een seizoensbedrijf. Maar ik wil in de winters wil ik ook open blijven. Dus seizoensbedrijf, dan zal het hier super druk zijn. Maar daarnaast wil ik ook in de weekenden in het laagseizoen geopend zijn om het seizoen te verlengen daarin. Terhorne staat nu bekend als het Chameleondorp. Wordt het gewoon het Schippershuisdorp? Ik denk in combinatie met het Chameleondorp. Dus Schippers Chameleondorp, hoe je het wil noemen. Of misschien wel het huwelijksdorp van het noorden. Nou, dat zou helemaal mooi zijn natuurlijk. Want ik begrijp dat jullie vooral op die combinatie willen insteken om ook mensen van buiten te interesseren uit een heel grote regio om hier naartoe te komen. Ja, klopt inderdaad. Mensen die hier trouwen, die maken er vaak een weekendje van. Dus daarom hebben we met name ook mensen uit de Randstad. En die vinden Friesland helemaal fantastisch. En die hebben hier dan iets met de Friese meren en dergelijke. En dan denken ze van, goh, we gaan hier trouwen, maar dan plakken we de volgende dag plakken we er ook wat aan vast. Dan gaan we lekker met z'n allen zeilen. Dus in dat opzicht is het ook wel een aanwinst voor het dorp. Zij Suzanne Kloosterman, zij is de nijenondernemer die nou in het skipperhoes in Terhenne zit. De bijdrage weer dus van René Koster. Ja, daar gingen we het er al over in Wijstra op bij. De actie van Greenpeace op het boorplatform Bopperski-Monzeg. Leden van Greenpeace zitten daar zo'n justerjoen om dat eiland te bezetten. Ze protesteren ermee in een nieuwe proefboring naar Ierdgas, die vlak bij het Waardeiland dienen we dus wel.
Nou, de kustwacht die is op dit stuit dwaande om de actievierders van Greenpeace van dat platform Bopperskiemonzeeg af te hellen. Dus de laatste stand van zaken die we hier binnen krijgen, mochten er ontwikkelingswijzen, dan houden wij die verdij in de gaten. De muziek die Sto Jerreworst. Omroep Friesland. Stemt op dij. Dit is muziek van Sietse Haima. Dat was wel jij dat, denk ik, hè? Ja. Ik wil weten.